Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien Live. Ik ben er weer voor de komende 3 uur in ieder geval met een heel soort muzikale gasten hier. Er werden voor, achter de bar. Droege wast. Er moet nog wat sneeuw worden. De Regine zit hier met me. Ja, er is al wat snijdt. Oh, dat is al. Ja, die gast die had wat snijdt. Oh, dat is mooi. Ja. Hoe is het met jij? Heel goed, ja. Apptes te me van een weekend. Ik maak nog wat kwijt. Ja, Maar dat voort of maar dat straks? Ja, nou, ik vond het zo leuk. Ik vond dus een filmpje van die. Oh. Van Noorderwien live in the beginning. Oh jee. Very, very much in the beginning. Het leek nog wel een beetje een studentenstudio. Ja, dat wie die liedjes radiostudio. En die hebben we echt helemaal verbouwd als een soort huiskamer. Ja, nou, en toen dacht ik zeg dat. Ik denk, nou, dat had Willem zelf filmd. Omdat we van de weekend natuurlijk al monteren geweest binnen. En inmiddels weet ik wel, oh, dat is een mooi shot, dat is een mooi shot. Ja. Maar ik herkende het. En ik vond het zo geweldig, dus het had ik hem deeld. Hartstikke Mijn mooi. paardwebberom van Pieter Wilke. Ja, dat weer alweer verleden. We nog gewoon een radioprogramma. Ik dacht voordat al doet iets van ik met wat met YouTube. Dat mocht net van de baas, kan ik je eerlijk vertellen. Die woonde dat net, maar ik had stiekem toch niet. En dan heb ik mijn fotocamera mee en dan zetten we de audio-opname van de omroep. Zetten we erop. En dan uit de hoorn filmen. Terwijl ik zie te presenteren wie ik kon filmen. Dus het skokt alle kanten nog op als het goed zien hast. En dat hebben we op YouTube gezet. Inmiddels ben we alweer 40. Het kanaal bestaat nog steeds. We zitten op 8,5 miljoen views intussen. Nou jongens. Is dat fantastisch? Ja, het is helemaal geweldig. En Pieter, ja, mooi hè? Ja, een mooi figuur. Ik vind hem een mooie droegkloot. Ja, heerlijk. Ja. Maar hij maakt natuurlijk ook griezelig prachtige noemers, vind ik. Ik ken mijn boerman, Piet Braam. Ja. Is toen een droege was ontsnijden geweest? Ja, voor de rest, nee, ik denk dat ik ben verzinselijk maandje, no? Als de herder erbij die of net gewoon... Hedderke. Goed. Nee, du wist net wat een herder is? Ja, jawel. Oh. Jawel. Oh, mooi. Hey, we hebben een mooi koor, hè? Fantastisch. En die hebben we hier net samen. Nee, zeker niet. Nee, waarom? Ze treden het weekend op bij Lokaal Vokaal. Ja, daar geven we straks absoluut reclame voor meidje. Ja. Maar dat is een groot winterkorenfestival. Winterkorenfestival in het Natuurmuseum in Ljouwert. Hoeveel hast het er staan? 26 koren. Holy. Hey, ja. Al hier uit Friesland wij? Ja, deze keer al. En toen kwam ze met dit koor, een prachtig koor. Ik had ze alleen maar jong, een beetje popkoor, lekker populair. Maar het kwaliteit gaat maar te gaan natuurlijk. Zullen we ze helemaal burk zetten? Ja, doe maar. Goed. Wat zeg ik? Het is zo prachtig gedrukt. Wat zie je hem er mooi uit trouwens. Ben je hem altijd zaklaard? Ja, eigenlijk wel. Ja. Wel met het optreden, ja. Green en zwarte broek en al hier. Dus dat is de dresscode voor eigenwijs, hè? Eigenwijs popcore, zeker weten. Zit er al lang bij? We bestaan nu net een jaar. Oh, Ja, dus jee. je hebt echt primeur nu, hoor. dat kan je wel stellen, ja. Dat is een soort première haast. Zeker. Zenuwachtig? Best wel. Oh. Ja. Dan kijk ik even naar de baas, de dirigenten. Tietje Vlien hier, maar hij had prachtige, zit ik maar even bij Amy Winehouse project. Maar ik wist toevallig dat ik wel eens wat dirigent rollen op die naamst. Hoeveel koren haast? Is dit de enige? Ik heb op het moment 2. Twee? Een kinderkoor bij kregen. Dus dat is een oproep voor alle bijen die willen jongen. Jou die op, kinderkoor. Ik kan het betiet genoeg beginnen. Precies, Jong Kabaal heet dat. En ik heb dit prachtige koor. Ja. Leuke groep volgens mij. Ja, heel erg leuk. Ja, stel eigen wiezen. Heerlijk. Ja. Ja, dat best toen net, hè? Nee, absoluut niet. Nee. We gaan praten over het koor en de muziek, maar laten we vooral beginnen met het eerste nummer. En welke is het? We toch moves like Jagger. Maroon 5, ladies and gentlemen. Eigenwijs, live in Noorderwien. Control
koor, Joet, te gast eigenwijs. Ik zou je maar eens weg, je lekker omhingen. Vol iedereen lastig. Er is nog wast hier. Piet Braam had het mij zeer volle kundigheid wel ja, het is knap, hè? Ja, dat dacht ik. Hey, maar dat is een heel georganiseerd, liep het mij wel, Ja. lokaal vocaal. Dat is exact. We dat natuurlijk net voor het eerst. Dus dat scheelt wel. De wees was zo praat. Maar ja, het moet even klaargezet worden. Maar koord moet ons kunnen worden. Maar dan kan ik weer reageren. En nou, dat. En hij is ongelooflijk volle mensen daar op zo'n plak, hè? Ja. Ja, we hadden vorig jaar over die beide dagen 1500 bezoekers. Ongelooflijk. En daar ga ik weer voor, eigenlijk, na deze uitzending. Ja, absoluut. Wij gaan ervoor. Ik kom straks bij die waarom. Piet Braam, leuk is de best. Als het goed is, komt Harry de Jong hier aan nog naast die zitten. Als sidekick om het zomaar eens even nu te drukken. Die maakt ik gewoon de was dwaan laten. Ja. Dat kan zomaar. Als je nou nog zin hebt om naar de studio te komen, het kan nog gewoon voor jou roeren. Ik weet net dat het droege was het helpt. Harry de Jong komt krijg binnen. Jou die maar lekker de achter de bar, Harry. Er is was voor die. Ik ging naar de band. En de band had jong een feestje in Neushoorn. Dat doen ze net al in. Maar nog een favoriete band van mij, eerlijk zijn, Judith Fris van wij, Electric Hollers. Ik had namelijk ook Feral Tides. Pim, welkom. Goeiedag, ja, dank je. Stel eerst de band nog even voor als het worst. Ja, gaat hij weer hoor. Vincent Fokkema op gitaar. En dit keer hebben we Luc Stellinga op de sax mee. Ja. En op de toetsen Hielke Kramer, die speelt bas en toetsen. En daar helemaal achterin zit Siebold Friso, die drumt. En Pim, de zanger dus. EP? Yes, gaat gebeuren. Ja. Of is al gebeurd eigenlijk. Het feestje begint vanavond om het helemaal te vieren en te suipen en dat soort dingen. Ja, precies. Vanavond een bevalling na een zware tijd of viel het mee? Ja, het verbaast je altijd wat er allemaal omheen komt spelen. Je denkt gewoon, we nemen die shit op en we laten het lekker mixen en masteren en we're done. No, it's fucking not. Het plan is altijd simpel, hè? Zeker. Ja. Vibrant Matter. Yes. Waar komt de titel vandaan? Of valt er niks over te vertellen? Ja, nou ja, dit zijn zeg maar hetzelfde als hoe zijn we ook op onze bandnaam gekomen. Heel lang S'avonds laat en het was al donker. En, in een cirkeltje zitten en maar gewoon spugen aan shit en kotsen. En uiteindelijk kom je op iets. En die waren we het allemaal het meest content mee. Geldt het ook voor jullie teksten? Zit daar nog verhaal achter? Of is dat ook net zo... Ik ben degene van de teksten. Ja. Zeg maar, dat laatste zat het helemaal aan mij over. Ik weet niet waarom. Is het vooral poëtisch? Of, Het heeft verschillende inslagen. Ik hou er wel van om veel erg met metaforen te werken. En niet gewoon heel duidelijk voor je raap te zeggen. Ik hou van jou. Dat hou ik niet zoveel van. Nee, die leeftijd krijg je nog. Ja, misschien wel. Komt later nog. Hou het simpel, zeg ik dan. Hartstikke mooi. Hey, jongens, te gekke band. Ik ben blij dat je hem er binnen. Nogmaals, Jong in Neushoorn, No in Noorderwind Live. Hoe heet het eerste nummer? Space Drifter. Oké, live in Noorderwind, Feral Tides! Suffering man, represent boring people. Me and retire. Thinking the
Wat een band. Heerlijk om ze te houden. Straks door ze nog 2 nummers. En jong dus het feestje in Neusje horen in verband met hun EP Vibrant Matter. Dat op papier dan altijd inderdaad zo simpel klinkt. En we doen het even. En dan eerst ben je zomaar een paar maanden verder. Maar hij is klaar dus. Ja. Dat moet heerlijk zijn. Ja, het is gewoon heel fijn dat hij allemaal overal staat. En ja, ga hem lekker luisteren, zou ik zeggen. Het is altijd weer anders op platen dan. Even over de schemerlampen die jullie hebben meegenomen. Zijn die van de Hollers of zijn die van jullie zelf? Nee, die zijn van onszelf. Een beetje stage props. Gaan we vanavond nog iets leuks mee doen. Ik ben heel benieuwd. Goed jongens. Straks verder met Feral Tides. Ik ben in het Hof. Goeiedag. Goeiedag. Hoe is het? Ja, heel fijn om hier weer te zijn. Ja, maar het is nog een tijdje geleden dat je hier was. Toen alleen trouwens. Toen alleen, ja. Ik heb vandaag een bijzondere gast meegenomen, daarover hopelijk meer zo. Vorige keer stond ik op het punt om een album uit te brengen. En die is een paar weken daarna is die uitgekomen. Een album, dat is geweldig gelopen. Dat heeft heel veel aandacht gekregen, fijne aandacht. En er zijn een paar singles van gehaald die ook heel veel gedraaid zijn, ook door Friesland. En daarom denk ik onder andere dat ik hier ook weer eens terug mag komen. Je maakt mooie liedjes en je kwam daarna pas, want we hadden je weer uitgenodigd met het idee van, mag ik een muzikale gast meenemen? Nou, introduceer hem maar even. Ik heb meegenomen Mohannad Attaya. En dat is een geweldige muzikant die ik heb leren kennen in Nijmegen. Wij maken af en toe muziek samen. Zoals de kijkers zien heeft hij een iets andere gitaar dan je misschien gewend bent. Hij heeft een Arabische oud, heet dat. En wij maakten muziek en een van de liedjes die wij ook zo gaan spelen is bijvoorbeeld het lied Vluchteling. En dat heb ik geschreven vanuit een perspectief van, jongens, als we een paar jaar hier de dijken breken, waar moeten we dan naartoe? Moeten we dan misschien naar Syrië vluchten en willen ze daar ons nog wel hebben? En zo had ik dat lied ooit gemaakt. Maar om datzelfde lied met Mohannad nu te spelen met een soort dubbel perspectief voor mij uit van misschien ligt dit nog een keer voor ons voor de boeg. Maar iemand die dat eigenlijk al heeft meegemaakt, want hij komt oorspronkelijk uit Syrië en heeft de reis hier naartoe al gemaakt. Dus dat geeft het lied ook een hele bijzondere extra. Een extra draai. Er zitten dus echt in dat opzicht wel 2 lagen in. Ja, absoluut. Spreekt hij Engels inmiddels? Hij is Nederlands? Nederlands ook, ja hoor. Maar meer liever Engels nog hoor. Oké. I'm gonna try to speak a little bit English. op zijn Nederlands. Welkom. Even gelijk over je instrument. Hoe lang speel je? How long do you play this instrument? Like when I'm a little boy. You grew up with it? Yes, exactly. And was it your father or other family who started to play, who you were inspired by? I start by singing when I was little boy. Okay. And after I grow and I went to school and to study music and grow with this hobby. Sounds great, but it looks very difficult to play, I think. Like easy, makkelijk, moeilijk in the same time. Wat is het voor jou heel erg moeilijk bijvoorbeeld om de klassieke houten gitaar, om het zo maar eens uit te drukken, te bespelen of niet? No, for me music like international language. Like I understand everything. Ja, mooi man. Hoe heet het nummer? Vluchteling? Vluchteling. Live in Noorderwien, in het Hof. Waar ben jij vandaan gekomen? Weg van jouw geschiedenis. Hier waar jij niets hebt verloren. Zoek je naar een nieuw begin. In stilte aangekomen, in alle vroegte weggegaan. En niemand zag of mocht je horen. En niemand wist van jouw bestaan. Ik zie geen hand voor ogen, ik val achterover. Laat mij liggen waar ik lig. En vandaag sta ik gewoon weer op. Het wordt vast een mooie dag.
wordt vast een mooie, het wordt vast een mooie dag. S'avonds spookt het in je dromen, beelden stormen in je hoofd, reizen door een nieuwe wereld, wakker in een vreemd geloof. Ik zie geen hand voor ogen, ik val achterover. Laat mij liggen waar ik lig. En vandaag sta ik gewoon weer op. Het wordt vast een mooie dag. En morgen staan we gewoon weer op. Het wordt vast een mooie, het wordt vast een mooie dag. Ik zie geen hand voor ogen, ik val achterover. Laat mij liggen waar ik lig. En vandaag sta ik gewoon weer op. Het wordt vast een mooie dag. En morgen staan we gewoon weer op. Het wordt vast een mooie, het wordt vast een mooie dag. Prachtig, Max Beiden dus en de Arabische oet erbij. In het Hof, straks doen ze nog een nummer hier in Noorderwind Live. Maar eerst Night Nice. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove. Voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom deze zaterdagochtend van 9 tot 11 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl voor de makers. Praxis. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op, hè. Oh, Sunny direct. Oh, Sunny direct. Badkamer, het toilet, regendouche, oorcloset. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Specsavers Audiciëns is blij en trots. Want we zijn voor het 2e jaar op rij uitgeroepen tot beste audicien van Nederland. Uit de vele stemmen bij de beste winkelketenverkiezing scoorden wij het hoogst op deskundigheid, service, betrouwbaarheid en klantvriendelijkheid. Wij nodigen u graag uit om dit zelf te ervaren middels een gratis en vrijblijvende hoormeting. Dus maak snel een afspraak bij de beste audicien van Nederland. Specsavers Audiciëns. Alleen dit weekend bij Sani Direct 10% extra korting op alles. Optrekken en afremmen met één pedaal, rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al.
Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug met muzikale dwarsplein. Onder andere mijn optreden dus van Feral Tides. De band Jere live in de studio. In Orenstudio. Het laatste nieuws uit de provincie. Verzorgen terug Tietesheijers. Jonge boeren praten Joet op een congres in Ljouwert over de toekomst. En dat is belangrijk, want er komt heel wat op haar aan. De publieke opinie is net meer zo positief over boeren. Er is discussie over hoeveel het dong een veebedrijf produceren mag. En boeren moeten nieuwe manieren vinden om yield te verdienen. Zo denkt veehoudster Gelinda Nijboer naai over een molketaap. En wil boerenzoon Wilco Oorlinga maar zijn zuster een geitenhouderij beginnen. Jonken de melkveehouderij. Gelinda Nijboer vindt het dreig, dwaande wezen maar de toekomst. Ja, het begint nou natuurlijk over dit soort dingen na te denken. Maar ja, het lauwst dus gewoon die ding. En dat is, nou ja, we hebben hiervoor binnen gewoon die keimelk. En daarmee, dat is gewoon meerwaardig, Jan. Maar ja, dat moet toch op een andere manier. Fietsaccu's die het lezen te laden kan in de bron vliegen. Dat gebeurde al rond de sneuternacht bij Jan en Remy Tiesma uit Wergeer. Ze waren wekker van hudde knallen en door die bleken dat de accu's van haar elektrische fietsen ontploft wienen en de hoeskamer in de brand zetten. De skeer in het huis is grut, alles moet vervangen worden. Jan Tiesma shut waarom. Het waren allereerst explosies. Toch eerst inbrekers, maar ja, dan hier zo'n hele soort lawaai. Dus ja, dan ben ik nu onder te gegaan en ik die de kamers doorriepen en het wie allereerst zwart en die tafel die stier al in de brand. Toen ging ik het brandalarm dat we inmiddels gingen en nou ja, toen ben we rap naar buiten gegaan. Fietsmaker Johan Terpstra van Hudde Griep had het nog net mooi maken dat zijn eigen klanten waarom kwamen met ontplofte accu's, maar hij kent de verhalen wel. Als mogelijke oorzaak neemt hij de beveiliging bij het laden, die het gewoon accu's wol en gewoon net ha. Want nou daar zei hij sinds zijn klanten dat ze haar accu's in de nacht opladen kunnen, maar Terpstra begint nou wel te twijfelen. Ja, als je dit zo jaren denkt, hoe beter van net. Alleen nog, ja, dat vind ik bij de merken die wij verkepen, gaan wij het nog net meemaken. Dus in dat opzicht zeggen wij van ja, er is weinig onder de hoorn. Maar ja, als je dit dus jaren, dan denk je van een beetje voorzichtig wezen. Ja, de AWB riet daarom om de fietsaccu's net nachts op te laden. Onvaller Arber Sineli en verdediger Dave Bulthus die verliet SC Heerenveen in de winter. Sineli die praat met Stade Rijms over een transfer. Bulthus die tekent een contract bij Ulsan Hyundai in Zuid-Korea. De transfermerk is nog even in Jeppen en is gebeurd er wat bij Heerenveen, zoals technisch manager Gerry Hamstra. We willen achterin graag wat extra opties hebben. En we zijn ook voorin aan het kijken. Dus het is kort dag. Hè. Dus de transferwindow in de winter is niet de makkelijkste qua koop. Hè. Dat weet vaak dan. Dat zijn spelers net even iets duurder. Maar we doen ons best om deze week alles voor elkaar te krijgen. Bij een meubelzaak op de Voorstreek in Ljouwert had van de morgen brand West. De brandwacht skaalde uit vastwaardig voort op naar middelbrand, omdat branden in de binnenstad vaak lastig te bestrijden binnen. Maar in dit geval wie het vuur redelijk gauw onder controle. Hoe de brand ontstaan kon, dat is nog net duidelijk. Dan het waar. Ja, het snijdt hier in Ljouwert vanwege de actuele situatie. We hebben contact met Piet Paulus, maar wat binnenlijst ontwikkelingen, Piet? Ja, er komt nog een gebied met lichte sneeuw. Die bij mij in Hazik min 2 graden nog altijd. En het is het grootste pad van de provincie gewoon nog koud. En dan is het door temperaturen onder nul. Op Vlieland is de temperatuur correct wat boven 0 uitkwam. Maar verder zitten we toch onder de 0 graden. Mooi sneeuw en lichte sneeuw. En dat zet nog wel even terug. Dan moeten we maar rekening houden in het verkeer. Op plakken kan geleidens ontstaan. En het is op plakken damp en mistig waar. En dan gaan we naar letter van de middag. Van een uur of 4 of 5. Moeten we ons op Ieselgrutten. Dat geldt zeker voor het oostelijke pad van de provincie. Maar dan pas om een uur of 6 of zo. Dus het wordt gewoon gevaarlijk waar. We moeten erom denken. Hey vakman, geld verdienen zonder je klusklauwen uit je mouwen te steken? Bij Toyota is je oude bus geld waard. Tijd voor een nieuwe, de Toyota Pro-Ace. Echt de bus voor jouw klus, helemaal op maat gemaakt. Of je nou aannemer, schilder of installateur bent. Inruilen en overstappen met die hap. Kom naar de Toyota dealer of kijk op toyota.nl.
is Brugmania bij Brugman. En dat betekent nu 25% korting op alles. Op die moderne keuken met stoomoven? Ja, die ook. En die badkamer met regendouche? Ja, die ook. Op echt alles. En speciaal op donderdag en vrijdag tot 9 uur open. Zo, dat is mooi. Meer dan mooi. Snijn in Bureau de Vries. 12 jaar hier ik als idee om dit zaken duidelijk te maken dat ze net om onze rieke taal heen gaan matten. Hendrik van der Meer van het kwartettenkoor hoe de nieuwe Frieske Sjongbondel Hertslag. Ze nemen mij de inspirator. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Dat betekent een soort voor mij. De energieprijzen stijgen voortdurend. Zou het daarom niet fijn zijn om goedkoop zelfstroom te maken? Bij Zelfstroom kun je zonnepanelen huren. Zonder te investeren bespaar je hierdoor direct op je energierekening. Daarom hebben duizenden Nederlanders al voor zelfstroom gekozen. En 95% van onze klanten beveelt ons aan. Ontdek hoeveel jij kunt besparen op zelfstroom.nl. Zelfstroom, daar krijg je energie van. Gezond met Kruidvat. Extra aanvulling van vitamines voor iedere levensfase. Wij helpen je met de vitamine- en voedingssupplementen van Davitamon of Bional. Nu het hele assortiment 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. En we gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland Aces. Met Feral Tide, de band zit alweer klaar om twee nummers te spelen. Ik maak je er maar even reclame voor. Ja. Jong spelen ze together met Electric Hollers in de neushoorn. Jong talent, Harry de Jong. Die mag ik een plakje aan, vind ik net? Vind ik. Ja, dat zei jong talent en ik denk dat hij toen mij. Maar dat is dus net zo. Maar, ik vind die nog steeds heel veelbelovend. Veelbelovend talent. Het zonnewoord wat mij die werk in. Ik denk het. Ik denk er gewoon vanuit. Het begin is het. Ik heb nou mijn eigen kruk bij Omroep Friesland. Ja. Dat is toch net gek. Komt Joert net weer aan? Ik ken je komen en ik heb mijn eigen kruk. Nou, wie kan dat nou zeggen? Ja, die mayonaise mij. Ja, Piet had ik een speciaal plakje hier. Hè? Nou, daarom. Ik ben een jong kerel. Dan ben je met waar die het zeggen kennen. Dus, ik ben mooi Gries bij. Ja. Hoe is het, Harry? Nee, is best, jongen. Pensionada, wat bij mijn hemel. Komt dit wel goed? Ja, het komt heel erg goed. Want het gekke is, nou ben ik gepensioneerd en nou ben ik opeens Harry de Scroer. Want ik zal je vertellen, ik heb de 3 boeken onderdragen. Ik schrok er zelf ook van toen ik vanmorgen weer een denk shit, ik heb de 3 boeken onderdragen. Maar het is wel zo, het is heel apart, want er komt nou deze dagen, en dat is al binnen 4 weken, dan komt er een gedichtenbundel uit. En die heet Alsof doodgaan doodgewoon is. Okay. En dat is een verzameling van het beste van Harry de Jong, van die oude bundels, met Simmeke Michelt en Fons Jansen als voorwoord, aangevuld met nieuw materiaal. Ik dacht nooit dat ik het nog in de vingers zie, maar verdikken, man schrijft nieuwe gedichten. Dat zijn eigen stom of hij wie zelf het meest verbaasd. Ja. Dus dat komt er nou binnen kwart aan. En dan hebben we als grote klapper dan in Nijer een boek met al mijn interviews met popsterren, met Johnny Cash en met de Rolling Stones en met Neil Young en met Jerry Lee Lewis ik natuurlijk. Dus echt, dat is heel bijzonder. En daartussen heb ik nog een boek over een revolutie in de transportwereld. En dat is helemaal geen muziek, maar er zit wel muziek in. Want mijn huis wie zelf vroeger ik vrachtwagenchauffeur. Maar dat gaat door de uitvinding van de koorjaap, een Beeldse uitvinding. Okay. Dus dat is echt een. Dat is mooi druk, man. Man heeft het smoor druk, zei dat er maar boven in het artikel. Ja. We praten er straks verder over. Man schrijft, man blijft jong. Jong van geest, weet ik volle. Ik ben ook al als nog wat man te praten. Niks van onloeken, jongens, hè? Waarvan? Niks van ons aantrekken. Nee hoor, ik laat gewoon je gang. We zijn een oude mopperende oude man aan het worden. Is het al zover? Ja, het is al zover. Oh, nou, ik ben er bijna. Je hebt blond haar, geen grijs haar, toch? Nee, ja, ik twijfel af en toe ook wel eens. Jullie gaan iets speciaals doen met de lampjes, ja. met de schemerlampjes. Ja. Ga je verder nog wat speciaals doen vanavond of ga je gewoon integraal de EP spelen? We hebben er vanavond een lichtman bij. Ah. Ja, en die heeft helemaal onze songs en alles. Nee, maar die heeft helemaal echt op basis van onze songs helemaal een lichtplan opgesteld. Hey, dat is gaaf. Dus dat is heel tof. Ja. We hebben nog een audiotrack gemaakt. Dat is zeg maar wat je die grote bands die doen. Dat voordat de show begint dat je 4 uur naar Tering Heavy luistert. Oké, zo'n lekker intro. Dat gaan wij ook doen. Ja. Vonden we ook wel leuk. Ah, het wordt een mooi feestje dus. Het wordt zeker een mooi feestje. Top, man. Welke nummers ga je doen? We gaan nu nog even voor jullie Static Light en Surreal Machine spelen. Feral Tides, live in Noorderwind.
self-drilling and spilling. Hypocrites are telling tales. It's a place for inner replacements, dying together, leaving shells behind to desire to be denied. Let's step into a formless skin world. Never used to free think and listen to your teacher. It's like running to the teeth of a creature behind to desire to be denied. Let's step into a formless skin world. Take my thoughts and make them down. I'm looking for an ambition without a conviction. Throw back my nightmares and dreams when I'm still afraid of reality. Reality, reality, reality. Show me all that mystery I'd like to see it again. Show me your ugliness till it breaks my eyes. I'm still alive. Check this religion. Damned house was in the kitchen. I wish that I could lie, but my tongue is tight. Wish I could dance about it like the smiling autumns. Instead I live of you, still no one to lose. On the wrong silent conqueror, and I just wonder. Show me all without misery I'd like to see it again. Show me your ugliness till it breaks my eyes.
peanut free ticket to rusty society, where cotton candy makes me choke, where cotton candy makes me broke. Let us all bow for a savior, even if his deeds could have a greater. Let us all bow for a savior, even if his deeds could have a greater. Wauw. Vibrant Matter, dames en heren. De EP met Jong presenteert. Fantastische band. Pim Limburg, Hielke Kramer, Vincent Fokkema, Luc Stellinga en Siebold Frieso Messinaal, Feral Tides dus. Kom het hier, 2019. EP uit en dan? Popronde. Dat is wel een groot doel voor ons, jazeker. Dat is wel een fantastisch festival wat dat betreft. Het is te gek. Ik heb het zo vaak als toeschouwer mogen bekijken waar die mensen dan staan te spelen en wat voor bands er komen. Het is best wel een happening en daar willen we graag onderdeel van worden. Ja, je moet een soort demo insturen, of in dit geval dan de EP. En dan kunnen de meedoende steden eigenlijk voor je kiezen. Hè? Dat is een beetje het systeem. Je wordt eerst door de popronde-selectie geselecteerd. Dus je meldt je gewoon aan van dit zijn wij en wat vind je ervan? En daarna dan wordt daar eerst een selectie. En dan kun je bij de poprondegroep komen. En dan gaan de steden kiezen welke acts zij dan in hun stad willen hebben. En je mag niet een eigen stad spelen. Nee. Dat is voor eigen publiek. Dus het zou een heel leuk opstapje zijn natuurlijk. Het zou te gek zijn, ja. Jongens, vanavond Neushoornen, bij Electric Horse. Hoe laat begint het? 8 uur gaan de deuren open. 8:45 begint Electric Horse, dus daar moet je zeker bij zijn. Ja, en gewoon de tijd vieren en genieten van fantastische muziek. Jonge talenten, geweldig. Dankjewel. Tot de volgende keer wat mij betreft. Thanks. Is hij even digitaal te verkrijgen? Ja, Spotify. Hartstikke mooi. Voor altijd. Dankjewel. Ik ben Dirk Wim, is het toch? Of is het Wim Dirk? Artiestennaam hoef je alleen maar in het hof te zetten. Precies, hè? Dan ben je klaar. Maar voornamen zijn er 2, ja. Gaan we niet verder over praten. Wel over dat album, want je hebt net een nummer gespeeld. Staat dat ook op dat album? Ja, er staat op dat album een andere versie. Ik vind het eigenlijk wel leuk. Kijk, die versie staat op het album, dus waarom zou ik dat eigenlijk nog een keer spelen? Ik bedoel, ik ben als muzikant, ontwikkel me ook. Ik ontmoet nieuwe muzikanten, dus dan maak ik er ook nieuwe versies van. Maar mensen kunnen mijn muziek goed vinden via Spotify of via mijn eigen website of Facebook. En ze zoeken op In het Hof, dan zien ze die liedjes voorbij komen en dan kunnen ze aantikken. Zijn het allemaal liedjes, net zoals Vluchteling, die toch wel over de wereld gaan en het leven? Ja, ik moet wel zeggen dat ik denk als mijn liedjes, de teksten, zo zeg ik het ook volgens mij, mijn advertentie zeg maar, met teksten die er wel toe doen. Dat is een beetje pretentieus, alsof ik nou zoveel te vertellen heb, maar in de meeste gevallen zit er in mijn liedjes wel een verhaal of een anekdote aan vast. Die vertel ik ook altijd bij optredens. En ik was hier de vorige keer na aanleiding van een liedje dat heette Kus me dood. En dat zit net zo'n heftig verhaal achter als de titel doet vermoeden. Dus daar zit ook op internet, kunnen mensen dat gewoon nakijken. Er zit ook een videoclip bij met verhaal. Dus in die zin, het antwoord op je vraag was ja. Ja. Komen daar dan ook, want je noemt al even een nummer inderdaad, komen daar dan ook inderdaad heel veel reacties op of discussie? Of zijn er mensen die jou misschien wel persoonlijk mailen met hun eigen verhaal dan? Ik heb een aantal aanvragen van mensen die vragen of ik een lied wil maken voor een bepaalde situatie. Of mij vragen of ze bijvoorbeeld dat lied Kus me dood mogen gebruiken bij een uitvaart of iets dergelijks. Heftig. Ja, maar ook wel heel mooi om te doen. Ja. Dankbaar. Ja, precies. Dus ik vind het wel heel leuk. Ik ben, goed, eerlijk zijn, dat loopt ook niet zo storm. Dus laat de mensen maar contact opnemen hoor. Dus daar niet van. Ik kan nog wel wat gebruiken. Maar dat is wel, vind ik wel leuk om te doen. Ben je vaak alleen op pad? Of vandaag met z'n tweeën? Of misschien wel met een hele band? Ja, je wist het niet, maar je maakt een mooi bruggetje naar het volgende nummer. Het volgende nummer wat ik schrijf... Zondagskind. Wat ik ga spelen is eigenlijk een mooi voorbeeld van hoe ik op pad ga. Vaak alleen, ja. En dan ben ik op zoek naar de verhalen. Ik mag graag
Heb je wel eens in een café gezeten dat je zo'n man alleen aan de bar ziet zitten? Nou, dat zou ik kunnen zijn. Weet je. Ja, dat ben ik zo ook net. En jij ook? Ja, ik knip nog een whiskietje weg. Maar ik vind dat mooi. Ik vind dat mooi van een afstandje naar mensen kijken. En dan vaak zie ik wel iets. Ik hoor een zin of ik zie een stijl of ik zie iemand iets zeggen of doen. En dan haal ik in één keer en denk van, oh, dat is een mooi. Volgens mij zit dit verhaal erachter. En zo. Je moet naar Amerika. Ik ben op zoek naar... Lonesome Cowboy on the Road. Dat kan gewoon hier in... ja, hè? Kan het ook. En dat kan in Nijmegen, dat kan hier in Leeuwarden, dat kan overal, hoor. Hoe heet het? Geleefd. In het Hof, live in Noordwien. In het holst van de nacht, in de krochten van deze stad kun jij mij vinden. Ik ben hier alleen. Voorbij de oude steden kom ik los van het verleden. En er is geen reden om nu al weg te gaan. Dus vul de glazen bij, we drinken op jou maar ook op mij. Zo jong zijn we nooit meer bij elkaar. Overdadig en overmatig, ongehoord en onverzadigd, halen wij de hele avond door. Ik heb geleefd als een kind zonder zorgen. Ik heb geleefd onder sterren en de maan. Ik heb geleefd, alsof er nog nooit is geleefd. Want er is geen zin, dus ik heb geleefd. Altijd op zoek naar warmte, maar het vuur nooit gevonden. Het is nog vroeg, dus ik kan nog niet naar huis. Ik blijf de liefde jagen, in het licht van deze nacht. Ik dwaal in gedachten, maar kom altijd weer thuis. Ik heb geleefd als een kind zonder zorgen. Ik heb geleefd alsof er nooit een morgen is. Ik heb geleefd, alsof ik nog nooit heb geleefd. Want er is geen zin, dus ik heb geleefd. De zin van het leven is het leven te leven. Dus we gaan nog langer niet naar huis. Ja, vul de glazen bij, we drinken op jou, maar ook op mij. Het gaat vooruit en we komen wel weer thuis. Laten we leven als een kind zonder zorgen. Laten we leven alsof er nooit een morgen is. Er moet geleefd worden, geleefd zoals nog nooit is geleefd. Want er is geen zin, dus er moet geleefd. Laten we leven als een kind zonder zorgen. Laten we leven onder sterren en de maan. Er moet geleefd worden, geleefd zoals nog nooit is geleefd. Want er is geen zin van het bestaan. Prachtige versjes naar je album uit. Ik herinner nog even naar zijn muzikale maat, met zijn Arabische oud. Die speelt al zijn hele leven, is vluchtje naar Nederland daar. Is in het Hof the only musical partner, of do you play in more bands or with other musicians too? I play all kind of beautiful music. You play a lot? Yeah. Any kind of beautiful music I like, I go. Nice man, good to have you on the show. Even over het album, hoe heet het? Het album heet In het Hof. In het Hof. Ik denk als het toch een visitekaartje is, waarom een moeilijke titel bedenken. Maar ik heb nog goed nieuws. Het album is er, was er al. Dan ben ik nog steeds bezig aan het promoten. Maar 21 maart komt een nieuw single uit. En dat belooft heel leuk en mooi te worden. 21 maart, bijzondere dag. Dan begint er iets moois, de lente geloof ik. En daar heeft het mee te maken. En meer mag ik van de platenmaatschappij nog niet zeggen.
We maken een afspraak, kom je terug. Even over de plaat, want ik weet niet of het deze was. Je hebt ook gewerkt met B.J. Baartmans. Was het ook met dit album of niet? Ja, zeker. Ik doe heel veel met Bart-Jan Baartmans. Hij was hier laatst en ik heb hem al jaren heel erg hoog. En ik was zo blij dat hij eens een keer te gast was. Fantastische singer-songwriter. Uit jouw buurt daar, hè? Ja, hij is uit Boxmeer. Ik kom zelf uit Nijmegen. Maar ja, Bart-Jan, je kent hem. Het is niet alleen een fantastische muzikant in zijn eigen recht als singer-songwriter. Maar het is een prachtige producent van platen. En hij heeft daar een neusje voor. En ik moet hem heel veel dank geven in de zin van hoe hij mijn muziek op de plaat ook karakter heeft gegeven, zeg maar. Ik ben een singer-songwriter en dat kan ik. En dat kan ik aan mijn liedjes zingen. Maar een plaat opnemen is een vak apart. En heb je soms, hadden de Beatles ook iemand voor nodig, weet je wel. Ja. En als zelfs die Beatles daar iemand voor nodig hadden, dan mag In het Hof daar ook wel iemand voor gebruiken. En dat is Bart-Jan, die is een geweldenaar. Ja, we kennen hem. Gelukkig. Hij is heel erg goed. Tot de volgende keer. Dankjewel. Jullie ook. Hartstikke super. Jente de Maat komt zijn nieuwe single uit. In het Hof. Van alles wat te vinden en te zieken. Harry. Mooi hè, mooie mix. Feral Tide, jonge band, dit. Ja, zeker. Maar ik krijg de naam Bart-Jan Baartmans vallen. Maar toevallig heb ik les na een paar LP's van hem besprutsen voor Lust voor Lij. Maar als gitarist vind ik hem geweldig. Dat is eigenlijk van mij, ik heb hem nooit goed luisteren. Maar hij knalde er van mij uit. Ik heb hem als gitarist op de nieuwe album van Leo Koster. Ik denk, jongen, dat is momenteel wel een van onze beste snarenplukkers. Ja, ik ben weer heel blij dat ik hem eindelijk eens een keer hier. Ik heb hem al vaak uitnodigen, maar dan uitkomen. Er wist wel reistien en dat soort dingen. Maar het is een man keertje zitten en er gebeurt iets, hè? Ja, natuurlijk. Ja, nee, die heeft het echt helemaal in de vinger. Dat is, vind ik nou... Zo, dan zei hij bij 66 en valt er nou wat ontdekken in Nederland. Nou ja, ik ontdek nog Bart-Jan Baartmans. Ja, nou, dat vind ik geweldig, ja. Van mezelf dat ik dat ontdekken kan. Hast u alles mij helpen met een uittrekking van iets, of net? Een uitrekking? Ja, wat valt er uitrekking? Was me aan even helpen? Ja, ik wil je wel even helpen wat uitrekenen. Want ja, als er wat uitrekt wordt, dan ben ik met een oors veranderd. Want daar zit vaak gewoon lekker hapje aan vast. Dus, ja, je droege was die. Nou ja, een droege... Die best wel wat opfretten. Oké, ik help die mij bij het uitrekenen en ik fret alle droege worst op. Goed zo, Wil Hingen. Harry de Jong, onze sidekick Joet hier in Noorderwind Live. Piet Bram zal nog praten over het koor. Zal straks ook nog optreden trouwens. We hebben Caroline in het veld namelijk hier te gast. Maar haar verste muzikanten en wij gaan iets uitrekken over haar. En dan komen we weer bij een verste show aan een luisteraar van dit programma, Martien. En die zit thuis en het wordt al heel complex en ingewikkeld. Nee hè, we horen lekker simpel. Noorderwind Live, straks nice. Als je klaar bent met het werk. Als de ben van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best, en was ik maar dost. Assen van Fjouwermondson. Wijstra op wij. Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Oh, sunny day. Oh, sunny day. Badkamer, het toilet, regendouche of wat closet. Ja, het kan allemaal bij Sunny Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Alleen dit weekend bij Sani Direct 10% extra korting op alles. Er is een griepepidemie. Ga dus nu naar Kruidvat voor Echinafors-tabletten van A-Vogel. Dit verhoogt de weerstand, vermindert de symptomen en versnelt het herstel bij griep. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees de aanwijzing op de verpakking. Je kent ons wel. Giraf. T-shirts voor mannen. De perfecte maat en pasvorm. En dat voelt verfijnd en fantastisch. Voor alle mannen. Shop nu onze t-shirts op giraf.nl. Giraf met een V. Het is weer prijzenfinale bij Aldi. Nu de allerlaatste stuks met kortingen tot 70%. Op huishoudelijke artikelen, gereedschap, multimedia en nog veel meer. Zoals Nike Free Run schoenen. Voor dames en heren nu voor maar €49,99. Het aanbod kan per winkel verschillen en op is op. Want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Shop de wintercollectie op giraf.nl. Giraf met een V. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom deze zaterdagochtend van 9 tot 11 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl voor de makers. Praxis. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren.
Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Vicepremier Di Maio van Italië wil dat de Nederlandse ambassadeur in Rome tekst en uitleg komt geven over de Sea-Watch 3. Dat schip vaart onder Nederlandse vlag en ligt nu met 47 migranten aan boord voor de kust van Sicilië. Op Facebook zegt Di Maio dat het schip medische hulp kan krijgen als dat nodig is, maar beter kan doorvaren naar Marseille. 26 boeren- en maatschappelijke organisaties uit heel Europa tekenen vandaag een verklaring tegen vrijhandelsverdragen. Ze willen af van de vrije markt voor agrarische en dierlijke producten. Die verzwakt de positie van boeren wereldwijd en geeft meer macht aan multinationals, stellen ze. In de VS is een adviseur van president Trump opgepakt. Het is Roger Stone, meldt het team van speciaal aanklager Robert Mueller, dat onderzoek doet naar Russische inmenging met de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Stone is een vertrouweling van de president en kent hem al 40 jaar. Hij zou valse verklaringen hebben afgelegd over zijn contacten met een niet nader genoemde organisatie en hij zou hebben geprobeerd een getuige te beïnvloeden. De geplande prostitutiezone in de Utrechtse wijk Overvecht komt er, zegt de gemeente in reactie op een brief van boze buurtbewoners. Die kwamen met een petitie tegen de tippelzone, omdat ze bang zijn dat de overlast toeneemt en het imago van de wijk verder verslechtert. De peuter die maandag gewond raakte bij een schietpartij in Helmond is weer thuis. Het meisje van 2 zat achter op de fiets bij haar moeder toen ze door een kogel werd geraakt in haar been. Ze is meteen geopereerd en moest tot vandaag dus in het ziekenhuis blijven. Bij de schietpartij werd ook een meisje van 15 in haar arm geraakt. Zij mocht meteen naar controle naar huis. De schietpartij had vermoedelijk te maken met een ruzie in het Helmondse drugsmilieu. Het weer: in de loop van de middag valt vanuit het westen eerst sneeuw. Later gaat het over in regen. Het kan ook even ijzelen. De temperatuur komt uiteindelijk overal boven 0 uit. Morgen bewolkt, af en toe regen en ongeveer 6 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze zijn 2 uur van Noorderwind live op deze vrede meegeer. We waren Caroline in het veld te gast met haar verste muzikant. Ze had een album uit. Daar gaan we praten, maar vooral een aantal van jaren. En we hadden de band De Kroekt en nog volle meer. Graag Alex. Kijk met Bolderman. 10 of 12 dagen naar de Italiaanse bloemenriviera vanaf €599. Bolderman, voor excursiereizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Heeft u vragen over uw eigen risico? Beter Horen denkt graag met u mee. En omdat Beter Horen met alle verzekeraars samenwerkt, kan uw vergoeding oplopen tot 100%. Meer weten? Kijk op beterhoren.nl/vragen. Sokkenbalje, het nieuwe bannerprogramma van Omroep Friesland met zelfs vanuit de Kamer vragen hoe steld worden. Zeg, hoe laat begint die poppenkast voor jou eigenlijk? Nee, het is geen poppenkast. Het is van alles wat. Hartstikke leuk. Van een band. En het wordt het haast noeren. Toch niet in het Fries, hè? Ja, vanzelfs. Dus, alle dagen tussen 6 en 9 uur maas op uw Frieske televisie. Sokkenbolje. Het is zo anders ingericht. Met je spullen netjes uit het zicht. Nu bij IKEA. 10% IKEA Family korting op de hele Besta-collectie. De actie loopt tot en met 28 januari. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Gezond met Kruidvat. Extra aanvulling van vitamines voor iedere levensfase. Wij helpen je met de vitamine- en voedingssupplementen van Davitamon of Bional. Nu het hele assortiment 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja,
En welkom bij het tweede oordeel van het muzikale dwarsplein van Friesland. Caroline in het Veld is met haar muzikanten hier intussen in de studio omgekomen. Ze presenteert haar nieuwe album. Die zit op vinyl u trouwens. Prachtig, bloedmooi, LP's. Vals Paradijs. We zullen straks met haar praten en ze zullen ook optreden. Maar eerst even een soundcheck doen. En ik zie dat Harry helemaal verzonken is in zijn smartphone. Harry, best wel een jong kerel, zag hij. Ja, ik ben er bloedhaarig bij, hè, op deze manier. Ja, de hele dag zit ik met Zit ik op Instagram en Twitter en Facebook. Wat doe je al hier eigenlijk? Ik zit oorlog op. Wij mij maar opzetten en daar zit ik op. En ze nou nog wat schreeuwen? Ik nou wat schreeuwen af en toe, maar dat wordt zo langzaam gaan bijzaak. Want met mijn eerste oorlog opzetten, dan kan men nog eens even naar schreeuwen. Dus, Was dat mooie tripjes gewoon naar hier lonen, Leslien, of net? Ja, zeker. Ik ben nou bij het afscheidsconcert van de Elders geweest in Galway. De Elders, dat weer de Autoland. Dat weer een hele curieuze band. Dat weer een Amerikaanse, Ierse band. En die ben eigenlijk altijd een beetje onder de radar brown. Geweldige teksten, geweldige verhalen. En ja, die man die waren op les kregen ze die leeftijd. En toen zijn ze, ja, dat vliegen iedere keer van Amerika naar Ierland en vice versa. Wij zetten er een punt achter. Wij jou een afscheidsconcert in Galway. En een van de mannen die erbij wezen mocht, ja, dat wie ik natuurlijk. Dat wil je graag. En dat is geweldig. Ja, zeker. Dus ik denk, nou, dan heb ik wel wat aan Willem te vertellen. Dus, Du hast altijd wel verhaal. Komt wel even goed. Verhaal had ik Regina, die rent je regelmatig mee de kamer om. En we zijn toch wel doel om de muziek te doen, anders werd te verhellen. Dus we rennen even rond naar Vliende Wieken. Mijn mooie muziek, wat dat onbelangrijk van Alan Frew. Hij komt uit Schotland bij de singer-songwriter wie te gast. En voor de mensen die de beeld bij, ga ik nog de mooie beelden van Regina. Dit is de vlog. So easy, put them down and live and laugh again. That's what I was told, that I'll never be the same again. So I said thanks for helping. Well, she said thanks for coming. Said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. Lucy and Maria, you were more than just a friend to me. Giving me hope, my love, maybe more than you might ever see. So I said thanks for helping. She said thanks for coming. She said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. So I said thanks for helping. She said thanks for coming. She said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. Never ever be alone. You'll never ever be alone. Never ever be alone. It's 4 a.m., I don't know where to go. Everywhere is closed. I should just go home, yeah. My feet are
side effect. My loneliness is you. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. This happens every time I try to mix decision making with one too many drinks. But ooh, if they not friends have consequences, cool, yeah. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Ooh, I think about it all the time. Make it happen in my mind. I'm telling you, yeah. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Tom should have taught me the lesson. We're looking for a sign, but instead I got a message. I take on my pride every time we undressing. Draw the line, I'm out of line. Tom should have taught me the lesson. We're looking for a sign, but instead I got a message. I take on my pride every time we undressing. Draw the line, I'm out of line. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Yeah. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Yeah. I think about it all the time. Make it happen in my mind. I'm telling you, yeah. Ooh, you're all that I want. No good at giving you up. Come on and give me some love tonight. Tom should have taught me the lesson. We're looking for a sign, but instead I got a message. I take on my pride every time we undressing. Draw the line, I'm out of line. Tom should have taught me the lesson. We're looking for a sign, but instead I got a message. I take on my pride every time we undressing. Draw the line, I'm out of line. Konden over alles, praten alles. Maar alles ging over de liefde, we vergaten alles. In een brief, een sms'je, in een liedje schreef ik. Ik zou alles voor je doen en voor je liefde leef ik. En die liefde kreeg ik vaak in overmaten. Je kon de drempels van het leven aan me overlaten. Je zag die meiden haten, want ik had me superheld. Je had je vrienden net te vaak over mij verteld. Nu staan we samen naar de tafel met de mondjes dicht. Blikken die vanzelf spreken in ons gezicht. Ik heb het over grote deel van alles aangericht. Maar ik rijd te lang in deze tunnel en ik zie geen licht. Dus doe je ogen dicht voor onze laatste set. En denk terug aan het kleine huisje met het kleine bed. Shit, maar morgen is de pijn terug. Staan we uren op de hal, daar rijdt de trein terug. Het duurt te lang, we staan hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer, het spijt me. Het duurt te lang. Oh, het duurt te lang. We staan stil, wat jij wil, wat ik wil. Het duurt te lang. Twee stille mensen aan de tafel, het is geen gezicht. Ik kan die route niet belopen met mijn ogen dicht. Je weet precies wat ik ga zeggen, ik weet het ook van jou. En op het eind vertel ik vast hoeveel ik van je hou. En daarna slaan de deuren weer en breekt er weer een glas. Daarna valt er weer een traan en pak ik weer mijn tas. En daarna hou ik je weer stevig vast. En leg mijn kleren weer terug in de kast. Dus ik hou je nog een poosje vast. Dan vergeet je nog hoe boos je was. Maar de pijn blijft zitten, dus het helpt niet. Dus waarschijnlijk is het morgen weer hetzelfde lied. De tekst komt op hetzelfde neer in dezelfde beat. Een soort van gouden verf op een blok verdriet. Conflicten zijn normaal, maar dat moet ons niet verstikken. Mijn tranen vallen niet, dus ik laat het liedje snikken. Het duurt te lang, we staan hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer, het spijt me. Het duurt te lang. Het duurt te lang. Sta stil, wat jij wil, wat ik wil. Het duurt te lang.
Ja, mooi nummer in deze aflevering van Noorderwind Live. We hebben wat nummers draaien, maar we moesten even soundchecken. Caroline in het veld is hier intussen maar haar verste muzikantenploeg del zitten. Johan Frans en Joost van den Aken en John Kakai. Welkom! Hoi! Applaus! Wie neemt technisch malheur en dan merkt voort in zijn studio. Dan komen er zorgelijke blikken en dan wordt het stil. Maar we hadden al die opgelost dankzij uw helden Karel en Dolf. Dankjewel jongens, hartstikke mooi. Ik hoor hem even omheen voor de mensen die de beeld behaan en voor de mensen die de radio horen. Ik heb een prachtig mooie vernielplaat in de hoorn. Vals Paradijs met een hele mooie foto van deze vier muzikanten op de vassie, de Caroline in het veld. Aan de binnenkant een hele bijzondere hoes. Straks een bijzonder moment vind ik zelf, want ja, hier zit nog Frieske tintjes hoor. Want Caroline, ik heb het je misschien nog nooit eerder gevraagd. Waar ben jij eigenlijk opgegroeid? Ik kom uit de Hoekse Waard. Hoekse Waard? In Zuid-Holland, ja. Ja. Dus, maar mijn moeder heeft jaren in Leeuwarden gewoond, dus vandaar Omroep Friesland. Hebben we toch nog een... Ja, en anders had ik je nog uitgenodigd, want je maakt prachtige liedjes. Je bent al een hele tijd heel fanatiek bezig. Met geweldige muzikanten weer. Ja, dat klopt. Daar ben ik heel zuinig op. Ja. Op de plaat geloof ik ook nog met meer dan alleen deze drie heren? Ja, daar is ook nog een violist en een saxofonist bij, maar dit is de basisformatie. Dit is de vaste ploeg. Ja. Wat is het verhaal van Vals Paradijs? Het verhaal van Vals Paradijs is dat we met elkaar de liedjes hebben geschreven die we in 2 jaar hebben verzameld. Daarbij 2 liedjes die over een schilderij gaan. 1 over de Tuin der Lusten van Jeroen Bos. En, toevallig of echt, is dat een favoriet schilderij van je? Moet je aan Joost vragen. Oh, dat is de schilderij. Die gaat over de Tuin der Lusten. We komen straks bij je, Joost. Maar daardoor is een prachtige foto van Claudia Kamagorowski met wij als schilderij. Ja, en, ja, is mooi. Heel mooi. Daar zijn we heel barok uitgerold. En nu genieten we ervan. We zijn op tour en we gaan hem 27 januari, dus aankomende zondag, gaan we hem presenteren in de Parel van Zuilen in Utrecht. Daar ben ik zeker bij, zondagmiddag. Nu jullie hier, ben ik heel blij mee. Straks het andere verhaal nog, met nog meer Frieske linken, dames en heren. Maar zullen we eerst een nummer live doen? Ja, zullen we doen. Welke doe je? Het allereerste nummer van het album. De lente zal niet anders zijn. Caroline in het veld, dames en heren, live in Noorderwind! De lente zal niet anders zijn als ik er niet meer ben. De zon niet minder stralend vol van licht. Door de bomen in onze tuin zie je de wolken met misschien de vorm van mijn gezicht. Seizoenen volgen elkaar op in het leven. Zo je komt en moet ook ooit weer gaan. En wat blijft zijn de herinneringen van jou en mij een levenslang bestaan. Oh, levenslang bestaan. De lente zal niet minder kruidig geuren als ik er niet meer ben. De sneeuw van witte blaadjes als een tijk, de bodem vol waar reisverhalen vol en rijk. Seizoenen volgen elkaar op in het leven, zo is de natuur. Je komt en moet ook ooit weer gaan. En wat blijft zijn de herinneringen van jou en mij een levenslang bestaan. Seizoenen volgen elkaar op in het leven.
Zo is de natuur. Je komt en moet ook ooit weer gaan. En wat blijft zijn de herinneringen van jou en mij een levenslang bestaan. Oh, levenslang bestaan. Levenslang bestaan. Levenslang bestaan. Van het nieuwe album wordt de Snijdermee gepresenteerd in Utrecht. Valse Paradijs. Prachtig mooi noemer. Ik ken even naar Joost. Die Tuin der Lusten. Dat is, moet je toch even uitleggen. Nou, we kwamen daar via een beetje een omweg. Ik had een deuntje verzonnen. En het was een beetje een bluesachtig deuntje. En we hadden het dus over, waar moet dat nummer nou eigenlijk over gaan? En toen was mijn idee van, nou, denk aan een feest. Weet je komt binnen in een ruimte, feest, leuk, gezellig. Ziet er allemaal hartstikke leuk en gezellig uit. Maar ineens krijg je het idee dat daar iets aan de hand is dat niet helemaal klopt. Nee. Dus er is iets gevaarlijks onder de oppervlakte. Daar hadden we het zo over. Het broeit. Het broeit, precies. En zo kwamen we dus op Jeroen Bos. Ja. Je kijkt naar zo'n schilderij en dat ziet er grappige poppetjes en zo. Ja. Totdat je inzoomt, hè? Zie je zo'n monstertje en een vogelbekdier en allemaal rare beesten. En zo kwam dat nummer tot stand. Ja, grappig hoe dat dan, nou hoeveel honderden eeuwen later, honderden jaren terug, weer komt in een plaat die jullie dus uitbrachten. Groot project of juist niet? Omdat Caroline al zei, het is in elke verzameling liedjes van de afgelopen 2 jaar. Heb je er nog veel aan herschreven of bijgeschreven? Nou, heel veel was echt first time right, zeg maar. Ja. Ik denk, we spelen nummers in een redelijk losse vorm. Hè? Dus er is een liedje, maar eigenlijk is het iedere keer anders. En dat is vooral Johan die dat heel erg aantrekt. En dat maakt het spannend. Dus op het moment dat er in de studio opgenomen moest worden, wisten we voor een heel groot deel wel wat we moesten doen en voor een heel groot deel ook niet. Ja, leuk man, dat zijn de leukste processen als muzikant ook. Hè? Heel spannend, ja. En Caroline is natuurlijk de baas, hè? Zeker. Ja. Ik wist dat ik je daarmee kon plagen. Straks het moment van die prachtige binnenhoes, dames en heren, van deze LP. Maar wat wordt het nummer wat jullie nu gaan doen? Niemand tenminste. Live in Noorderwin. De dag begon als een gewone dag. De zon scheen, maar niet meer dan dat. Agenda als altijd, routine gebaar. Ontbijtje, de koffie al klaar. Zo kwetsbaar is onschuld als respect wordt vermoord. Geen woord nog van waarde, niemand gehoord. Politieke aardschok, maar nu zwijgt de klok. Politieke aardschok, maar nu zwijgt de klok. Niet voor te stellen dat het echt zo kan zijn, dat zekerheid zomaar verdwijnt. Als de maat wordt verloren, het hek van de dam, niemand tenminste wil zijn. Als de maat wordt verloren, het hek van de dam, niemand tenminste wil zijn. Erkent winst en verlies, maar sneuvelen en wetten, wat heerst dan nog precies? Geen randen aan fatsoen, alleen meningen in versies. Geen randen aan fatsoen, alleen meningen in versies. Niet voor te stellen dat het echt zo kan zijn, dat zekerheid zomaar verdwijnt. Als de maat wordt verloren, het hek van de dam, niemand tenminste wil zijn. Als de maat wordt verloren, het hek van de dam, niemand tenminste wil zijn.
niemand tenminste wil zijn. Niemand tenminste wil zijn. Niemand tenminste wil zijn. Oh, niemand tenminste wil zijn. Niemand tenminste wil zijn. Wauw. Ik ga wel vaker te gast worden en elke keer is het weer een muzikaal feestje. En dat feestje dat verlengen we straks nog even na de break, want dan gaan we praten over een binnenhoes en Utrekking en Harry. Harry, dan moest er als een soort pitspoes even bij staan aan. Dit wordt spannend, hè? Nou komt het erop aan. Ja. Dit is het moment van de dag. Your 15 seconden of fame. Ja, dit wordt echt mijn 15 seconds of fame. Misschien nog wel iets kwatter. Ja. Maar ik zal alles erin lezen wat ik heb. Ik ben er helemaal voor. Hartstikke mooi. Goed, Caroline in het Veld, straks naar de break. Het koor zal nog optreden, eigenwijs. Jawel, in verband met lokaal vocaal. Daar krijgen we Piet Bram nog goed te spreken. En Ines Timmer. Zij komt ik del. In verband met een prachtig mooie voorstelling. Dit alles en nog vol meer. Nice. Met Nissan All-Inclusive rij je een Nissan Micra en Connecta al voor €209 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect navigatie met Apple CarPlay en achteruitrijcamera. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Als je partner of dierbare overlijdt, komt er veel op je af. Je wilt een afscheid waar iedereen een mooie herinnering aan heeft. Een goede uitvaartverzorger helpt je hierbij. Maar hoe kies je die? En wat kost dat? Kies een uitvaartonderneming met een keurmerk uitvaartzorg. Dan weet je dat alles goed geregeld wordt en dat alle kosten vooraf zijn vastgelegd. Ga naar keurmerkuitvaartzorg.nl voor een aangesloten uitvaartonderneming bij jou in de buurt. Keurmerk Uitvaartzorg. De eerste check voor de laatste reis. Jij shopt nu bij Quantum. In de opruiming, alles voor je huis. Met heel veel voordeel. Op raamdecoratie, gordijnen en vloeren. Maar ook op lampen, woondeco en meubels. Mis het niet, want op is op. Quantum, daar woon je beter van. Last van eczeem? Gelukkig is er Graham's eczeemcrème. De natuurlijke crème die eczeem behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op eczeemklachten. Nu verkrijgbaar bij Holland & Barrett. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom deze zaterdagochtend van 9 tot 11 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl voor de makers. Praxis. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij EasyParis-XL. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisxl.nl. De beste parfumerie van Nederland. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Het is weer prijzenfinale bij Aldi. Nu de allerlaatste stuks met kortingen tot 70%. Op huishoudelijke artikelen, gereedschap, multimedia en nog veel meer. Zoals Nike Free Run schoenen. Voor dames en heren nu voor maar €49,99. Het aanbod kan per winkel verschillen en op is op. Want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. En als gaan we terug bij Noorderweer Live. Onder andere met Caroline in het Veld en de band The Crooked. Maar nu is het nice uit de provincie verzorgen terug Tiete Seijers. Mensen in Friesland die raad je volle vaker haar drone kwijt als orenmensen. Doch blikken uit onderzoek van het Aansprakelijkheidsverzekering Informatiecentrum. Dat vregen informatie op over ongelukken met drones. Dat mensen in Friesland vaker in een kwijtraadje komt vaak terug dat het signaal tussen de drone en de afstandsbediening verlengt. Een tweede oorzaak is de wien. Het gaat haast nooit om een lege batterij.
Jonge boeren die praten uit op een congres in Ljouwert over de toekomst. Er komt heel wat op haar oren. De publieke opinie is net meer zo positief over boeren. Er is discussie over hoe volle dong had een veebedrijf produceren mij. En boeren moeten nieuwe manieren vinden om heel te verdienen. Zo denkt veehoudster Gelinde Nijboer naar over een molktaap. Ze vindt het dreig, dwaande wezen mij de toekomst. Ja, het begint nou natuurlijk over dit soort dingen na te denken. Maar het laust dus gewoon die ding. En dat is, we hebben hier voor binnen gewoon die keimelk. En daarmee, dat is gewoon meerwaardig, Jan. Maar ja, dat moet toch op een andere manier. Fietsaccu's die het lezen te laden, kan in de brand vliegen. Dat gebeurde al rond de sneeuwte nacht bij Jan en Remy Tiesma uit Wergië. Ze waren wekker van Hudde Knallen en door die blikken dat de accu's van haar elektrische fietsen ontploft wienen en de hoeskamer in de brand zetten. De skeer in het huis is grut, alles moet vervangen worden. Jan Tiesma schudt waarom. Het waren allerlei explosies, toch eerst inbrekkers, maar ja, dan hier zo'n hele soort lawaai. Dus dan ben ik nu onder te gegaan en ik die de kamers doorriepen en het wie alles zwart en die tafel die stier al in de brand. Toen ging ik het brandalarm dat we inmiddels gingen en toen ben we rap naar buiten gegaan. Fietsmaker Johan Terpstra van Hudde Griep had het nog net meemaken dat zijn klanten kwamen met ontplofte accu's, maar hij kent de verhalen wel. Als mogelijke oorzaak neemt hij de beveiliging bij het laden die het gewoon accu's wol en gewoon net ha. Want nota zei het sinds zijn klanten dat ze haar accu's gerust in de nacht opladen kunnen, maar Terpstra begint nog wel te twijfelen. Ja, als je dit zo jaren denkt, beter van net. Alleen nog, dat vind ik bij de merken die wij verkepen, gaan wij het nog net meemaken. Dus in dat opzicht zeggen wij van er is weinig onder de hoorn. Maar ja, als je dit dus jaren, dan denk je van een beetje voorzichtig wezen. De ANWB riet in elk geval om de fietsaccu's net nachts op te laden. Onvaller Seneli en verdediger Bulthuis verlieten sportclub Heerenveen in de winter. Seneli die praat met Stade Reims over een transfer. En Bulthuis die tekent een contract bij Ulsan Hyundai in Zuid-Korea. De transfermerk is nog even iepen en dus gebeurt er echt van alles en nog wat bij Heerenveen, zei technisch manager Gerry Hamstra. We willen achterin graag wat extra opties hebben. En we zijn ook voorin aan het kijken. Dus het is kort dag. Hè. Dus de transferwindow in de winter is niet de makkelijkste qua koop. Hè. Dat weet vaak dan. Dat zijn spelers net even iets duurder. Maar we doen ons best om deze week alles voor elkaar te krijgen. Ja, dan het waar. Er valt van alles uit de loft in de verwachting. Maar alles wat er weer achterbij kom ik in. Vandaar dat we weer even contact hebben met zwaarman Piet Paulusma. Hoe is de actuele situatie, Piet? Nou, bij mij is het zo goed als droeg. En op orenplakken wat lichte sneeuw. Dat gebied zet stadig op voet. En is het, daarna komt een meest droegwaarperiode. Maar de luiden boven de Noordzee nog wat. Dat is ruimwetter. En dat zal eerst dan wel wat sneeuw wijzen kennen. Maar daarna komt dan in de rim van de middag nog de kans op ijzel. Want hoe je het ook wendt of keren. De ondergrond is koud. En de wind die wordt ook nog wat sterker. Vrij krachtig het zuidelijke richting. Ja, en de temperatuur in het staat gewoon op naar 1 of 2 graden boven 0. Letter of in de middag of aan het begin van nieuw. Dus de waarschuwing van Gledens blijft nog wel even. Dank u wel, Piet Paulusma. We houden de situatie mooi in de gaten. Genietje maar rederijdoeksen van een winterskielge. Reis je van 1 februari onder maar 31 maart en ontvang €50 korting op de auto. Deze actie is ook geldig in de februarisvakantie. Sjog en boek voor 3 februari op rederijdoeksen.nl. Met Even Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op evenweg.nl. Wij zijn even weg! Op zoek naar originele kwaliteit CBD-capsules? Kruidvat helpt je met Lucovitaal CBD 5 mg One A Day capsules. Nu alles van Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Even weg naar Duitsland of Kroatië? Evenweg.nl. Wij zijn even weg! Grut Kwartingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het Red van Fortuin kun je ook zelfs je kwarting draaien. Deze kwarting kan oprinnen ontwel 25%. En is gildig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zo grut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of shop op lippewonen.nl. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Met nog een heel soort gasten die we te gaan hebben, die nog komen. Speciale verhalen. Zeker nou. Harry!
Blijf even in de buurt, is worst. Ik ga die aan nodig. Het moment der waarheid is aangebroken. Ja. Nou zou wat toch iets beleven waar we nog nooit beleefd hebben. Komt hier met kolen, jongen, maar geen zoeker meer, hè? Heel droog en oor, joh. Hij schrikt zo dat wat hier al gebeurt straks, dat hij doet gelijk onder de bar. Horst het in de gaten, want ik erop die aan. Ja, nou, ik zit hier met knik in de knieën. Het is maar goed dat mijn knibbels onder de bar zitten, want ik kan meestal net zien hoe die knikken. Goed, Caroline het Veld en de muzikanten. Ik trouwens, we kennen elkaar al een tijdje en dat is wel leuk. Zo eerder een verste harker en jogger van ons programma. En hij heet Martien. Martien Paken is zijn officiële naam intussen van de oudenalder. En hij kun je helaas net komen vanwege een slimme ziekte die hij had al jaren. Maar wat hij doet, en dat doet hij al jaren, en mijn grote succes, ik heb het wel zeggen, is dat hij een heel soort Frieske mensen, gasten, artiesten tekent. En dan die gaan er dan heen en die krijgen lekker eten en koffie en die komen dan hun tekening ophalen. Maar goed, Caroline Jettersen staat er zo net bij de hele club. En Martien had voor haar een aantal tekeningen maken. Maar toen zei Caroline, die tekeningen wil ik wel extra gebruiken, geloof ik, hè? Ja, we hebben ze meegenomen op het album. Ja. Waarom? Omdat ze echt heel erg mooi zijn. Ja. En omdat het ook, als je ze bij elkaar ziet, maar dat zul je ook zo zien op de hoes. Als je ze samen ziet, worden ze mooier dan als je ze alleen hebt. Kijk maar. Het is echt zo ongelooflijk knap wat die man doet. Ja. En nou ja, we zijn er apen trots op. En ik heb hem nog nooit ontmoet. Ik ga hem straks na dit... Ja, jullie gaan straks die kant op. Want hij is fysiek niet meer in staat om hier te komen. Hij heeft een longziekte, dames en heren. Ik zit ik hem er even bij. Hier zit ik aan zuurstof. Maar aan tafel zit hij altijd dit programma te volgen. Heeft contact met iedereen via internet. En zit dan te tekenen. Ja, mooi hè? Ja. Nou ja, en dan maakt hij dus dit. En dat is zo'n prachtig talent. Ja. Dat we vonden het te mooi om ze alleen aan de muur thuis te hangen. En op deze manier kunnen we ze met al het publiek delen. Dus het is een limited edition, de LP. En wie die koopt, die heeft dus ook de tekeningen van Martien. Ja, prachtig, uit de oude Haskep. Nou komt er ook een speciaal moment. Want ik ben eerst bij Martien Thuiswest. En hij hier de tekening, de originele kleer. En die geven we nog onhandigen aan de hele groep. Dus we hebben ze voor jullie, dankzij Martien, zet ik hem maar even in kleur. Allemaal mooi in de lijst voor jullie. Dus, Harry, hast het uitbesteed? Of kom hier, Harry? Want Harry de Jong, die zal mij even uittrekken. En Regina, komt er even bij. De eerste is voor jou, Caroline. Bij deze, dames en heren, we laten hem even zien. En van de radio kijk uitlezen dat het een hele mooie tekening van Caroline is. Ja, mij is mooi handig hier. Bij deze. Jeetje. Ja. Echt kippenvel. Echt, wat ontzettend knap. En deze is van Johan. En Johan, die van jou krijg je nog in een mooie lijst. We hebben nu even een afdrukje via de printer gedaan. Oh, maar dat is ook mooi. Ja, hè? Ja. We willen hem toch even overhandigen. Dus Johan, die is voor jou. Nou, Harry, maar even omrennen. De man met de pet. Ook jij bent vereeuwigd. Je had hem natuurlijk denk ik al gezien op het album. Maar nu krijg je hem ook echt gekleurd en handgetekend in een mooie lijst. Komt-ie? Speciaal voor jou voor aan de muur. Ja, het is te gek. Ja. Dat is mooi. Dat is mooi, hè? Ja. Geniet ervan, hang hem thuis, in de studio, of wat dan ook. En ook Joost voor jou. Die mogen jullie meenemen? Ja, die gaan naar André. En dan, ja, die gaat naar Caroline daar. Dus iemand, je hoort net bij helaas. En, maar de muziek zwelt aan. En... Alsjeblieft. Hartstikke mooi. Ik verwacht een drummerraffel. Ja, we verwachten een drummerraffel. Ja, goed. Harry, dankjewel jongen. Ja. Nee, ik vond het een geweldig mooie klus. Ik vond het zo mooi. Ja. Dankjewel jongen. Je lekker achter de bar. Nou Joost, bij deze. Hartstikke leuk. Echt en wel leuk, Martien heeft heel vaak een muisjes met een klein tekstje erbij. Nou, ik kan het niet ook lezen. Dat is ook wel een goeie. Ja. Bij deze jongens. Ja Joost, heb jou ook getekend met je 5-snarige bas. De beste bassist, zegt Caroline. Tja. Mooi hè? Dames en heren. Ja. Sagina's is mijn signaal, voordat ze weer omreizen, eerst nog hoe orde hartstikke. Dus Martien, ze komen erom. Martien, dankjewel. Ik namens Caroline en de hele club natuurlijk. En mooi dat elke keer weer commentaar juist op dit programma. Ik weet dat hij nou bij de trend in voor de televisie zit. Het is hier meer dan gegund. En zo kom je echt nog op een album, op een LP te lonen. Is het niet mooi? Ja, absoluut. Dankjewel Martien. Welk nummer gaan jullie doen? Als ik de dag weer kon zien. Live in.
Jij bent net zo onbekend voor mij. Als een naamloze ster aan de andere kant van de Melkweg. De wijsheid maakt me zo klein, klein als we werkelijk zijn. Een heel leven weet je dat dit moment ooit zal komen, maar niemand weet wanneer. Er is geen morgen meer, nooit meer een volgende keer, nooit meer een morgen, nooit meer. Ik weet meer van de zon en de maan dan van mijn eigen gevoel. Mijn woorden verleden, kan jij ze verstaan? En is het dan wat ik bedoel? Niets van wat ik gisteren zei lijkt nu nog van enige waarde. Alleen ons gevoel voor elkaar is wat mijn lijf wil bewaren. Zo stil, waarom is leven zo teer? Terugkeer bestaat niet, hopen op iets doe je steeds weer steeds. Als ik hier kijk, is dit wat ik altijd vreesde. Nooit meer terug. Maar waar ga ik heen in dit vreemde? Nooit meer een morgen, nooit meer. Als ik de dag weer kon zien, keek ik met andere ogen. Zou ik dan klanken verstaan in hun krachtige volle vermogen? Als ik de dag weer kon zien, keek ik met andere ogen. Joost van der Akker en een hele zieke John Kakkejaai. Oh, griep, snot. Ja, griep, ja. Sterkte, dankjewel. Ik vind het fantastisch. Bikkel dat je er bent inderdaad. Je was Caroline, dankjewel. Alsjeblieft. Jullie gaan naar Martien toe. Wij gaan nog een filmpje maken, dames en heren, hoe zij daar ontvangen worden in Orde Haske. Ja, geweldig. Met oranjekoek. Ook toch? Ja, maar eerst droge worst. Goed zo. Ja, het is bijna op. Kijk uit. Ja, het schiet op. Hey. Diepe buiging, jongens. Ik vind het prachtig. Mooi album uit. En ik zie jullie zondagmiddag in de Parel van de Zuiden. In Utrecht. In Utrecht. Van harte welkom. En tot de volgende keer wat mij betreft. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Dames en heren, Caroline in het veld. Bij de mooie tekeningen dus. Ines Timmer, kom deze kant op. Ines Timmer die mailde mij. Zei, ik ga wat leuks. Ik ga een try-out. Ik ga drok, nog eens drok. Nou, Waar is het meeste drok door mij? maar die. Ja. Ja, er in het twee dingen parallel. Dat is op zich wel heel interessant, heel nieuwsgierig. Ik heb in oktober 2017 een auditie die voor een Nederlandse reisopera, voor een musical. En eerst hierin ze daar een hele prominente Nederlandse zangeres voor. En ik zei, tuurlijk, prima, begreep ik. Grote namen en de kast is met de ekvol. Maar op een andere manier kwamen ze er mij het helemaal uit. Dus dan kwamen ze naar een jel hier weer bij mij. Van nou, Ines, heeft nog interesse? Ik zei, ja, natuurlijk. Het gaat om de musical A Little Night Music van Stephen Sondheim. Het meest bekende lied van hem zit in die musical. Het is Send in the Clowns. Isn't it rich? En Send in the Clowns. ja. Me here at last on the ground, you in me. Maar goed, dat zong ik nou net. Nee. Mooi. Maar ja, maar doe hier ik dus intussen al wat oors op een rail zet. En dat weer 5 minuten voor aanvang, mijn nieuwe solo.
Dus dat rint nou een beetje parallel. Dus ik maak nou even, ik moet me even, hoe heet dat, inspannen. Even Aan de bak. Even aan de bak, ja. En Duitsland? Duitsland, nou, dat... Musicals, is dat nog helemaal afsluiten? Nou ja, ik ken het alles. Nee, het is nooit afsluiten. Nee. Ik hoop je in maart nog een paar dagen naar Zurich te gaan. Daar is grote vaststellingen die in, hè? Ja. Major. Ja. Ja, en ik zag die foto's op Facebook. Ik denk, ja, groot publiek. Ja, zeker. Sale maar meer dan 1000 man. En op een gegeven moment dan dat is zo onpersoonlijk. En ik vind altijd het contact met het publiek heel mooi. De meesten schenken en de meesten dichtbij me weten. En daarom heb ik nou onder oren dit programma geschreven van... Ja, back to the roots. He, zoals vroeger maar Ierholt en bij de jazzconcerten die ik jongen had. Gewoon weer dicht bij de meesten. En ja, die intimiteit, die uitwisseling tussen publiek en artiest. Wat is het verhaal van deze solovoorstelling? Het gaat over de reden waarom ik deze kaart maken heb. Want ik kom dus uit het onderwijs en ik heb een hele goede baan. Ik hoorde er niet uit, maar dat is een hele ingrijpende ervaring geweest in mijn privéleven. Dat weer de deel van huisheid. En dat heeft mij natuurlijk heel erg een heel goede indruk op mij maken. En dat heeft mij ook geleerd. Er is een theorie dat als bij de conceptie dat in heid en mem kiest. En dat vind ik heel. Ja, dat is misschien wel heel filosofisch. Maar het is wel zo dat van in heid en mem een heel soort leren kist. En ik heb van het versterren van huisheid, want hij heeft hem zelfs te kwaad dienen, heb ik geleerd. Als ik net gelukkig ben in mijn situatie, mijn leven of mijn werk of mijn relatie of wat dan dan moet ik daar wat om verhoren. En dat heb ik door die en ik heb door mijn 32 het taalexamen die voor het conservatorium in Hilversum. En dat weer, het begin van mijn tweede loopbaan. En toen kwam ik dus bij Joop van den Ende, bij Cyrano de Bergerac, de Grutte. Elisabeth, Beauty and the Beast, Klokkenluider van Notre Dame, dan neem maar op. En toen ging ik daar op een gegeven moment, nou net mijn nacht van, maar ik denk ik wel weer waarom naar het liedschaliger. En zo kwam ik dan uiteindelijk weer in Friesland. Als de ouder was, dan begint alles te lukken. Hè? Die roots en sowieso alles gaat heen. Maar goed, behalve je tandvlees, dat gaat omhoog. Ja. Daarom zit ik heel geforceerd op een fietstrijker. Ik volg je dat. Maar goed, dat is die verhaal. Was die in die solovoorstelling? Vertel me eens. Dat is mijn verhaal, ja. Heftig. Ja. Is het een levensverhaal of is het een theatraal verhaal? Dus hij van ik ging langs die vaststellingen die in mijn carrière, of mixed eigenlijk? Het is een mix. Het is een mix. Het leidt uit of waarom ik het doe. En wat ik dan zou die maar het is een licht en luchtig programma. Want ik heb een heel soort anekdotes. Ik heb gewoon de leukste dingen die ik mij maken in die carrière heb ik in dit programma gestopt. Het is een luchtig programma. Natuurlijk, het is het leven. Dus er zit dramatische momenten in. Maar ik heb echt zocht naar een heel goed liekwicht tussen fleurig en filosofisch. En ik hoop je dat het slagen is. 8 februari is de try-out. Baard, kom stik, hè? Absoluut. Ja? Zit in mijn agenda. Ja, nou, ik zit in mijn agenda. Oh ja? Nee, maar... Ja, nee. Stel je voor. Nee, goed. Kom straks nog wel. Maar hij zit met dikke letters in de agenda. Oh, geweldig. En 9 maart is de première om 4 uur in de Noorderkerkzaal van het theater in Snits. En trouwens, ik heb een hele mooie tekening van Martien. Ja, mooi. Ik ben een van de eerste. En ze werden heel iets mooier. En ik vind het, Martien, top hoor. Oh, daar wist het. Wij willen graag een nummer live van de hier. We praten straks nog alleen over de vaststelling terug. Welke keer is het waar? Schimmen. Ine Stimmer, live in Noorderwing. Zo'n grijze avond in de stad. De lege straten zijn nog nat van alle regen. Ik hum een liedje of ik fluit, totdat ik zomaar voor me uit iets zie bewegen. Het is een kleine, smalle man, mijn god, ik ken hem ergens van. En als ik nader, zie ik het eigenlijk pas goed. Die rare jas, die malle hoed. Het is mijn vader. Maar dat kan niet, denk ik dan. Dat is volslagen idioot. Want mijn vader is al zoveel jaren dood. En 1, 2, 3, ik kan me pas versnellen.
kan de oude banden niet herstellen, want ik haal hem niet in. Ik haal hem niet in. Ik heb dat vaker in de nacht, zie ik op de verlaten gracht de raarste schimmen. Er wordt geen enkel woord gezegd en ik weet, ze zijn niet echt, ze zitten in me. Soms zie ik hem opeens weer gaan, die laat de zon in mijn bestaan. Die vriend, die ene, hij draait zelfs even naar me om, alsof hij me wil zeggen, kom, en is verdwenen. En dan sta ik in mijn eentje, in de kou en in de goot. Want ook die man is ook zo dood, zo dood. En 1, 2, 3, ik wil hem achterhalen. Die 1, 2, 3, 4 man die ik bemin. Om als van ouds te strelen en te stralen. Om al mijn oude schulden te betalen. Maar ik haal hem niet in. Ik haal hem niet in. En 1, 2, 3, 4, 5, er staat geschreven. Ook ik. Zal ik ze zien stralen en zien zweven? Al mijn schimmen zijn verdwenen. Dan haal ik ze in, dan haal ik ze in. En mocht er zoiets zijn als eeuwig leven, dan ben ik weer het kind of de vriendin. En dan zal ik ze zien lopen of zien zweven. En ze halen me in. Wat een vakvrouw. Nog altijd in de stemmer still going strong. Duitsland, grote vaststellingen. Echt, ja. Had ze achter de reg. Nou met de reisopera op een paard. Wanneer begint dat eigenlijk? Mentje. Oh, Ja. nee. Ja, de repetities. Oh. Ja, de repetities beginnen maandje. Het hele stuk is in het Engels. En we moeten mijn ingestudeerde tekst verschijnen. Dus ik ben druk aan het leren. Het is heel oortvreemdig Engels ik nog. Maar dat is heerlijk om te doen. En ja, en het is voor mij een... ja, ik vind het echt heel, heel bijzonder. Het is voor mij een zakkendoodje dit, jongen. Het is echt geweldig. En ik maak mijn meest een werkje die ik nou kennenleerd hadden, wie ik al zwier van onder de indruk. Ja, en Job Greuter en Sanne Fransen. En we hebben een presentatie die in het Vondelpark. En dit is een musical die voor musical mensen heel bijzonder is om te doen. Hij wordt net zo heel vaak spelen. Hij is helemaal teruggecomponeerd in 3/4 en 6/8. Dat is de hele musical terug walsen. Send in the Clowns is ik een wals. En, Lekker. ja, jongen, ik ben zo gelukkig. Het is echt zo bijzonder. Ik heb wel janken. Nee, live, nou, nee. Ja, dit is samen. Nee, ik ga lekker achter de bar zitten. We komen straks nog even over het soloprogramma te spreken. Ja, dus hang around, zoek ze. Want het koor eigenwijs. Ben je de klever? Ik ben er klaar voor. Ben je de klever? Helemaal. Hartstikke mooi. Mijn crème, ja. Hoe vaak oefen je? 1 keer in de week. Oké, en is Marieke heel streng of valt het dan? Nee, valt mee hoor. Valt mee. Nou, je moet wel een beetje drill worden. Ja, dat komt wel goed. Marieke, kiest toe de nummers uit of doet dat in gewerken met koor? In principe kies ik de nummers. Ik probeer een repertoire te maken wat een beetje aangewezen is. Dus wel wat hippere nummers ik vooral. Maar waardoor ik wat golden oldies. Dus het is een mix van alles en nog wat eigenlijk. Welke game doen we nou? Something Inside So Strong. Live in Noorderwin, eigenwijs!
Graag, goed Alex! Let's doen we nog weer! Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik jong lid, ik werd de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die hebben 80 verzen. Maar ik opnames van nagelnijen Friese bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek stiert als een koers. Casa Enema. Jong, van zon ontachten. Nou, wij straf bij Omroep Friesland. Voordeeluitjes.nl. Boek nu Hotel Hoogland in het Sauerland. 4 dagen half pension, €125. Voordeeluitjes.nl. Snij in Bureau de Vries. Dolf Jolien hier ik als idee om de Tjerken duidelijk te maken dat ze net om onze rieke taal heen gaan matten. Hendrik van der Meer van het kwartettenkoor hoe de nieuwe Frieske Sjongbondel Hertslag. Ze nemen mij de inspirator. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Dat betekent een soort voor mij. Voordeeluitjes.nl. Boek nu Best Western plus Hotel Groningen Plaza. 3 dagen met ontbijt en 1 keer diner, €78,50. Voordeeluitjes.nl. Er is een griepepidemie. Ga dus nu naar Kruidvat voor Echinafors-tabletten van A-Vogel. Dit verhoogt de weerstand, vermindert de symptomen en versnelt het herstel bij griep. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees de aanwijzing op de verpakking. Nou, na die tip van Kras liepen we het pad af, tot je helemaal niet meer verder kon. En jongens, wat een uitzicht. Nou, er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Boek nu je mooiste reis voor de beste prijs. Bekijk ons aanbod op kras.nl. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu, rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopen tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. Het Griekse parlement heeft met kleine meerderheid ingestemd met de naam voor het buurland Noord-Macedonië, voorheen Macedonië. De landen hebben al jaren ruzie over de naam Macedonië. Griekenland vindt dat alleen de Griekse noordelijke regio zo mag heten. Daarom nam Macedonië de naam Noord-Macedonië aan, maar daar moesten de Grieken dus nog wel mee instemmen. Vicepremier Di Maio van Italië wil dat de Nederlandse ambassadeur in Rome tekst en uitleg komt geven over de Sea-Watch 3. Dat schip vaart onder Nederlandse vlag en ligt nu met 47 migranten aan boord voor de kust van Sicilië. Op Facebook zegt Di Maio dat het schip medische hulp krijgt als dat nodig is, maar dat het beter kan doorvaren naar Marseille. Italië wil de migranten niet opnemen en wil dat Nederland actie onderneemt. 26 boeren- en maatschappelijke organisaties uit heel Europa tekenen vandaag een verklaring tegen vrijhandelsverdragen. Ze willen af van de vrije markt voor agrarische en dierlijke producten. Die verzwakt de positie van boeren wereldwijd en geeft meer macht aan multinationals, stellen ze. De actievoerende boeren uit Duitsland, België, Frankrijk, Nederland en Luxemburg demonstreren vandaag met tractoren aan de Belgisch-Duitse grens. Vanuit Nederland doen onder andere de Nederlandse Akkerbouwvakbond, de Nederlandse Melkveehoudersvakbond en Milieudefensie mee. De geplande prostitutiezone in de Utrechtse wijk Overvecht komt er, dat zegt de gemeente in reactie op een brief van boze buurtbewoners. Die kwamen met een petitie tegen de tippelzone omdat ze bang zijn dat de overlast toeneemt en het imago van de wijk verder verslechtert. Volgens de gemeente Utrecht zijn de zorgen bekend, maar moet transparante en veilige raamprostitutie in Utrecht ook mogelijk zijn. 6 jaar geleden verdween de raamprostitutie in Utrecht. Het weer: in de loop van de middag valt vanuit het westen eerst sneeuw, wat later overgaat in regenval. Het kan ook even ijzelen. De temperatuur komt uiteindelijk overal boven 0 uit. Morgen bewolkt, af en toe regen en ongeveer 6 graden. Dit was het NOS Journaal.
Ja, als je het waar hebben we maar één tip. Blijf lekker thuis. Ik ga nog een uur lang luisteren of zien naar Noorderwind Live. Als is mij harten 10 jaar. Die hebben een jubileum te vieren. De band, daar kom ik aan, waarom? Fantastisch band het Ljout gaan weer. De Crooked, ik ben er weer bij. En we gaan nog volle meer gasten. Graag gedaan, Alex. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Het is nu opruiming. Kom dus gezellig een dagje korting shoppen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Hey vakman, geld verdienen zonder je klusklauwen uit je mouwen te steken? Bij Toyota is je oude bus geld waard. Tijd voor een nieuwe, de Toyota Pro-Ace. Echt de bus voor jouw klus, helemaal op maat gemaakt. Of je nou aannemer, schilder of installateur bent. Inruilen en overstappen met die hap. Kom naar de Toyota dealer of kijk op toyota.nl. Jij shopt nu bij Quantum. In de opruiming, alles voor je huis. Met heel veel voordeel. Op raamdecoratie, gordijnen en vloeren. Maar ook op lampen, woondeco en meubels. Mis het niet, want op is op. Quantum, daar woon je beter van. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Laatste kans. Nu bij Trekpleister 50% extra kassakorting op artikelen met een roze sticker. En zelfs 75% op kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Het is weer prijzenfinale bij Aldi. Nu de allerlaatste stuks met kortingen tot 70%. Op huishoudelijke artikelen, gereedschap, multimedia en nog veel meer. Zoals Nike Free Run schoenen. Voor dames en heren nu voor maar €49,99. Het aanbod kan per winkel verschillen en op is op. Want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Specsavers Audiciëns is blij en trots. Want we zijn voor het tweede jaar op rij uitgeroepen tot beste audicien van Nederland. Uit de vele stemmen bij de beste winkelketenverkiezing scoorden wij het hoogst op deskundigheid, service, betrouwbaarheid en klantvriendelijkheid. Wij nodigen u graag uit om dit zelf te ervaren middels een gratis en vrijblijvende hoormeting. Dus maak snel een afspraak bij de beste audicien van Nederland. Specsavers Audiciëns. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van Noorderwind Live. Het wordt een feestelijk oordeel, ik vertellen van Nederlandstalige muziek. We gaan een lekkere gitaarband hier en we hebben nog een singer-songwriter. We praten nog even met Ines Timmer, met Harry de Jong. Die maar eigenlijk ook de bus of de trein? Wat mag hij best op een fiets? Ik ben allebei de hel. Nee, kijk, ik ben de trein nog hel. Ja. Dus, ja. Maar is net laat thuiskomen. Ik weet nooit hoe laat die trein riet. Meestal riet hij net, maar ik ken ervan uit dat hij vanmiddag wordt. Dus het wordt weer spannend. Alles is spannend in het leven. Ja, vind je? Bedij op visite, nou dat is spannend. En dan bij de trein, dat is ook spannend. Jongen, mijn leven is net het moment saai. Ja. Living on the edge, Piet Bram. Ben je altijd vandaag ook net? Ja, het is niet saai, nee. Zeker niet een saai leven, als dat bedoelt. Nee. Die had Cora nog een keer hier eigenwijs. En zij bent hier van de hoevolle winter alweer? 26. Koren die op het winterfestival is het eigenlijk, hè? Winterkorenfestival in het Natuurmuseum Friesland. Nee, maar wat voor koren kun je wel verwachten? Want dit is wat meer een popgeoriënteerd koor. Ja, en we beginnen met een popkoor Prestige. En we hebben Bits en we hebben Skarsterkoor Jouwer. Wat zei ze nou? En, ja, zo heet het, Skarsterkoor. Nee, daarvoor. Je stond te bitchen hier. Bits Beat. Ja. Ja. Nee. Ik intro, nee. Oké. Nou, en dan ik heb Piet net associeerd met dit soort hip-hop titels. Maar, nou hebben we het Chanticoor aanlagen al. Hè. Dat kerst ook. Ja. Ja, een brood vernaamd koor hier in Friesland. Ja.
Ek een popkop, panties en bretels, dat is ook smart. En een smartlappenkoor, siepel zul je hebben. Van alles en wat echt leuk is gewoon zingen voor je leven. Dat is een koor van kankerpatiënten. Oké. En dat is zeer indrukwekkend. Ja, ik kan me voorstellen. Hoe laat morgen? We beginnen om 1 uur tot 1 uur of jou wachten. Ja, En je vindt had trosstrepen, die komt niet meer? nee, die gaat er wel zijn. Oh, jammer. Ja, die de laatste, dus dan hebben we het jaren geleden. Ja. Ik kom aan nog alleen hoe de snijdt spreken. Even hoe morgen is het vergeest onkel met een product bak yield er op tafel komen? Nee. De keer zeggen. Ja. Ik zou zeggen, net stinnen, maar erheen. Ja, mooi toch? Ja. We praten aan en hoe snijdt. Harry, jongen, bent toch wat een koren man? Dat is meer in de country, hè? Meer in de countryhoek, ja. Ja, maar ja, goed, daar zit de samen op zijn koor vlak voor die Noorse zon. En dan kerst geen kant uit natuurlijk. God. Harry en zijn rauwe humor brengt u bij The Crooked. Dat mag ik even goed uitspreken. Stel je hem zelf eerst even voor. Ja, ik ben Niels. Niels. Hoi. En dit is Gerrit-Jan Tjulker op de bas, Frank Bremer en Erik Bremer op de drums. Hoe lang besteed man? Zo'n 2 jaar nu. En ik zeg iets, prachtig mooie aankondiging van een World Tour. World Tour, dat klopt ja. Ja, wij gaan dit voorjaar gaan wij op World Tour. Ja. Ga je naartoe? Polen, Duitsland, Siberië, allerlei plekken over de hele wereld. Pardon? Ja. Weet je zeker? Ja, denk het wel. Hoe heb je dat geregeld? Ja, wij kregen die kans om dat te doen. En ik denk, ja, waarom ook niet? Gaan we gewoon doen. En van wie kreeg je zo'n kans? Nou, dit is zeg maar een promotour om onze single Coming Down te promoten. En zodoende is het. Gaaf man. Ja, te gek. Heel te gek. Ja. Dus met z'n allen in een, wat is het? Wordt het een busje? Of, Ja, dit wordt een beetje van alles wat, denk ik. Ja. En het aantal vieze moppen weer even uit je hoofd leren. Ja. Wordt er toch bij, of niet? Ja, dat ben ik weer heel erg oldschool. Dat blijft wel doorgaan, denk ik. Ja, hartstikke mooi man. Hey, we praten straks verder over, want we zijn het hele uur te gast. Welk nummer begin je mee? Wij beginnen met nummer Reversed Evolution. Dit is een lekker bedje, dames en heren. Ja? Nog in Nederland, in Friesland, in de Noordwest Studios aan de Crooked. Have to be like everyone is on their own, as if I roam this world alone. But I'm not the kind of guy who drops his head to be a part of this sick dream. So let it be just what it seems. So these thoughts inside of me are not looking away. It's like there is no person left. Look
chat this mess down here. These are no people, oh, this I fear. All these thoughts inside of me are not looking the way they used to be. We're growing dumber, reversed evolution. Go to the doctor, make yourself proud. Dankjewel. Ik hoor er wel van. Straks meer van The Crooked, Jere. Is het lekker, hè? Lekker beetje Willem, denk je het hart versnellen van klappen. Ja. En er mag aan de hoes, dus er mag toch even reclame een beetje voor Kooijaap? Ja, zeker. Dat is misschien wel even een leuk verhaal. Zo'n april, dan hebben wij bij meestal Amerikaanse countryzangers destijds, maar nu hebben ze even gekozen voor talent uit eigen land. En dat is Maurice van Hoek, uit de buurt van Rotterdam. En dat is een aanstormend countrytalent. Hij heeft inmiddels een paar albums maken die ik heel goed ontvangen ben. Maar het is heel bijzonder. Hij maakt een vorm van Amerikaanse country. Helemaal is hij gesileerd naar de Nashville sound. En dat klinkt hartstikke goed met alle eigen teksten. En ja, de pedal steel erbij natuurlijk. En maar die zorgt dan weer voor het gevoel voor traditie. Ik moet zeggen dat ik eigenlijk verrast ben terug Maurice van Hoek. En ik hoop dat iedereen dat op zo'n april snijdt een beetje op jouw hoor ik is. Want dan speelt hij in Cultuurfabriek Kooijaap aan de lijst die ik in Orlei. Leuk man, stuur hem maar even terug in. Dat moet ik ook zeggen. Laat er een paar dagen blijven. Maar... Ja, nee, maar misschien dat hij, als hij je toch in de buurt... Hij zou hier elke keer even spelen met. Dan kan iedereen jaren waarom Harry de Jong nou zo enthousiast is over een Nederlandse countryzanger. Dus, zo'n april, net steen. Ja, met steen maar heen. Maar ja, we komen er TZT nog wel even op terug. Want ik kom mijn eigen dichterbundel hier ik nog presenteren. Ja, en al die boeken, dat weet ik geweldig. Maar doe maar eens de trein heen. Maar van Janke, jong, ik moet er als een gek van terug. Ik wil altijd korte tripjes hierheen. Maar... Ja, maar het hakt er wel even in natuurlijk. Hè? Harry, zo'n april, we zetten het nog in. Straks Ines Timmer, we praten nog even over haar vaststelling. Maar ik ga eerst naar een duo. Ja, trio eigenlijk. Maak ik weer even ik slim misschien dat de dame even wat is er wel. Hallo, hoe heet jij? Kun je ook praten? Nee? Hoe heet ze? Emily. Oké, hoe heet jij? Tineke. En wie heb je naast je? Martien. En jullie vormen met z'n tweeën Harte 10? Harte 10, ja. Hoe lang al? Volgende week hebben we jubileumfeest 10 jaar Harte 10. En dat is de reden dat we jullie hebben uitgenodigd voor deze middag. Hoe is het begonnen? Ja, hoe is het begonnen? Het is, spontaan, lang leven de lol, we zien wel. Nou ja, ik ben toen in Dalsen komen wonen. Hij woonde er al een tijd. Jij bent import? Ik ben import, ja, dat klopt. En hij was altijd een duo met Ekkel en Kleppie was het toen. Dat was echt een beetje gewoon een feestduo. Ja. En toen kwam hij bij mij in de deur als ik een liedje met hem wil opnemen. Zo is eigenlijk alles begonnen eigenlijk. Ja. Je had al van haar gehoord dus? Ja, zeker. Ja. Ik had bepaalde nummers. Ik had haar niet persoonlijk ontmoet, maar ik had een aantal nummers gehoord. En toen kwam een goede bekende van ons, die had een goede tekst liggen. En hij zei, moet je eigenlijk met haar opnemen? Ik zei, nou ja, een soort een tot het andere. En we zijn nu 10 jaar bij elkaar. Ongelooflijk, hè? Nou, time flies toch, of niet? Altijd op pad, hoe zit dat eigenlijk? Kun je privé, deze jonge dame en het werk wat combineren? Ja, dat gaat heel goed. We hebben 2 dochters. De andere zat net nog op school, dus die is nou met een vriendinnetje aan het spelen. Dus, maar nee, dat gaat hartstikke goed. We zijn eigenlijk elk weekend op pad. Maar elk weekend ook oppas aan huis en dat is wel heel fijn. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, absoluut. Met 2 leuke meiden die we hebben voor de oppas. En Mathies' vader woont naast ons en die past ook wel eens op. All in the family. Ideaal, hè? Ja, goed, we gaan zo meteen praten over het jubileum, wat jullie gaan doen. Het feestje in ieder geval. Je mag meedoen als je wilt. Nee, laat maar. Hoe heet het eerste nummer wat jullie gaan doen? 4 woorden. Oké, 4 woorden. Dames en heren, Harte 10! Deze dag vertelt me alles. Maar schat, ik hou mijn mond stijf dicht. Bij de allereerste zonnestraal. Ik kan niet praten in dat felle licht. Je zegt wat ik wil horen,
schat. Zal zwijgen als het graf. 4 woorden die me zeggen dat. Haal het deksel er niet af. Wanneer je vraagt aan mij te zeggen wat ik voel, dan is het net of je niet weet wat ik bedoel. Ik weet het zijn 4 woorden voor een vrouw, maar ik hoor je zo graag zeggen, ik hou van jou. Jouw ogen spreken raadsels. Lief, ik steek de kachel aan. Draai je hoofd nu niet weg. Ik zag de buurman buiten staan. Wat is dat toch met mannen? Zijn de stiltes voor de storm? Ach, laat die woorden toch eens vlammen. Ben gewoon niet zo in vorm. Wanneer je vraagt aan mij te zeggen wat ik voel, dan is het net of je niet weet wat ik bedoel. Ik weet het zijn 4 woorden voor een vrouw, maar ik hoor je zo graag zeggen, ik hou van jou. wanneer je vraagt aan mij te zeggen wat ik voel, dan is het net of je niet weet wat ik bedoel. Ik weet het zijn 4 woorden voor een vrouw, maar ik hoor je zo graag zeggen, ik hou van jou. 4 woorden schat, 11 letters maar, fluister desnoods in mijn haar. 4 woorden schat, 11 letters maar, fluister desnoods in mijn haar. 4 woorden schat, 11 letters maar, fluister desnoods in mijn haar. 4 woorden schat, 11 letters maar, fluister desnoods in mijn haar. 4 woorden schat, 11 letters maar, fluister desnoods in mijn haar. Dankjewel, dankjewel. Het gaat maar om fjouwerwoorden, dames en heren. Hart en 10. Nou ja, 10 jaar zijn 2 woorden. Omgevlogen dus. Ja. Ja, het is altijd wat flauw om naar de vraag. Maar een hoogtepunt in die 10 jaar. Wat zijn de mooiste optredens geweest die jullie hebben gedaan? Nou ja, toch wel 5, 6 keer in het Gelderdoom met het Mega Piratenfestijn. En ja, Dutch Valley. Grote dingen, zeg maar. Grote publieken. Ja, maar toch, als je 10 jaar verder bent, dan denk je van, ach, die kleine dingen hebben ook wat. Hè? Ik bedoel, laatst ook weer een tent met 100 man en dan, ja, toch ook gezellige dingen. Oh, de emotie, de reactie, denk ik. Ja. Dus dat, ja, en nou ja, 4 albums en nu het volgende album, dat komt volgende week zaterdag uit. Wat ga je doen met jubileum verder? Nou ja, we hebben 10-jarig bestaan en we hebben een jubileumfeest. Waaronder andere de jongens van Poor Name bij ons in de buurt, die komen daar. Dat is een DJ en een gekkigheid. En Jannes, die als het goed is, reikt het album uit. En ja, de rest van de avond filmen we hoofdzakelijk zelf in. We hebben nu, we hebben uitgeteld iets van 4 of 55 nummers. Ja, de meesten die willen we toch tegenwoordig daar brengen. Waar? In Manderveen, dat is heel diep Twente in. Ja, en dus ja, dat is bij ons toch wel een beetje ja, echt richting Haaksbergen. Hè, we komen de fans vandaan. Maar ik moet wel zeggen, we zijn hier nu in Friesland. Maar in Friesland komen ook 2 bussen vandaan. Dus ja, in Friesland zijn we ook heel gek mee. Nou, en wij met jullie. Welk nummer ga je doen? Tineke heeft ook op het nieuwe album solo nummer staan. Nummer heet Dat Was Liefde. En echt een super mooi solo nummer. Live in Noorderveen! Kijk, daar gaat de stoomtrein op weg naar jou. 100.000 sporen komen uit bij jou. Ik wil weer net als toen, net als toen. Ondanks alle woorden reis ik naar jou. Wachtend op de trein met mijn handen koud. Maar warm ze straks bij jou zoals alleen een vrouw ze warmen kan, alleen bij jou. Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, onderweg naar jou. Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, breng mij terug naar jou.
Ik stap nu op een trein met mijn weekendtas. En wanneer ik er dan ben, dan zal ik jou verrassen. En ik denk en droom alleen nog maar van jou. Omdat ik zoveel van je hou. En ik wil nog altijd dat jij begrijpt. Dat 20 jaar geleden sinds die boemeltrein. Je hebt van mij gehouden en ik van jou. En je bent nog altijd waar ik van droom. En sinds ik je weer zag, komt mijn hart op stoom. Nu ben ik onderweg en volg mijn droom. Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, onderweg naar jou. Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, breng mij terug naar jou. Ik stap nu op een trein met mijn weekendtas. En wanneer ik er dan ben, dan zal ik jou verrassen. En ik denk en droom alleen nog maar van jou. Dromend van die jaren tel ik alle dagen. Alles leidt me terug naar jou. Komt-ie, hè? Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, onderweg naar jou. Tjoeke tjoeke tjoe, tjoeke tjoe, breng mij terug naar jou. Ik stap nu op een trein met mijn weekendtas. En wanneer ik er dan ben, dan zal ik jou verrassen. En ik denk en droom alleen nog maar van jou. En ik denk en droom alleen nog maar van jou. Omdat ik zoveel van je hou. Dankjewel! Harte 10, maar nou even solo. Nijwieken, het jubileumfeest met een album, singles en 12 bussen uit Friesland. Wij 10 jaar, doe er nog 10 jaar bij en kom heel snel weer terug. Zullen we het over afspreken? Gaan we zeker doen. Hartstikke mooi, dankjewel. Top. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi. Ik mag nog even naar Piet, want Piet Braam, even hoe zaterdag hebben we het hoorn. Lokaal, vocaal, nog Snij nog even. Snij begint ook om 1 uur. En dat wordt het echt tot zo'n. Neem even een peernam van het koor die er was binnen. Nou, Hit de Floor, die hebben meer als zo'n projectkoor. Vrouwenpopkoor Switch. Damespopkoor voor Schut, binnenstadskoor. Prokkelkoor, die kist ook? Ja, Prokkelkoor komt direct. En dan hebben we nog Her en Derkoor en ZZP Buitenpost. Hoe laat? Nog een keer? Eigenwijs! Wie is eigenwijs? Nee, dat vergeet ik niet. Ik denk, hij haalt de microfoon weg, dan horen ze het niet. Lokaal, vocaal. Eigenwijs, die hij hem hoort. Dankjewel! Kijk, met Bolderman. 10 dagen geheel verzorgd naar Barcelona en omgeving vanaf €399. Bolderman, voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Als je gek bent op vogels, dan doe je natuurlijk ook mee met de tuinvogeltelling van Vogelbescherming Nederland. Dat is leuk om te doen en je helpt de vogels. Tel vandaag ook een half uurtje mee. Kijk op tuinvogeltelling.nl. Je kent ons wel, Giraf. Perfecte shirts voor mannen. Ontdek nu het nieuwe Giraf. Met overhemden, hoodies, truien en sweaters. Ook in lengtes. Shop nu de nieuwe collectie op giraf.nl. Giraf met een V. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Shop de wintercollectie op giraf.nl. Giraf met een V. Hoe lang blijft u nog wonen op die koude vloer? Tonson vloerisolatie voor de warmste vloer en de beste oplossing bij vochtproblemen. Vraag nu een kosteloze inspectie aan van uw kruipruimte en ontvang vrijblijvend een offerte op maat. Ga dus snel naar tonson.nl. Last van psoriasis? Gelukkig is er Graham's psoriasiscrème. De natuurlijke crème die psoriasis behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op psoriasisklachten. Nu verkrijgbaar bij Holland & Barrett.
Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes verder met het laatste stuk van Noorderwien live op deze Vredemiddag. Maar nou eerst het nieuws uit de provincie met Tiete Sijers. De politie van Ljouwert moest van de middag in actie komen bij 2 supermerken aan het Willem-Alexanderplein in Ljouwert. Aanleiding wie een melding die de politie kregen hier over een vertochte situatie daar. Nevens omstanders het ging om een bommelding, maar dat wil de politie net bevestigen. Een van de mensen die in een supermerk wie Gerry Labordus. Ik kreeg bij de groenteafdeling en daar was zo'n, je moet eruit. Je moet het pand verlaten. Ik zei, nou direct? Want ik dacht, nou, ik weet het net, hij is me voor de gek. Na een controle van de politie die blikken dat er niet onderhangen weer, maar de politie onderzoekt nog wel wat de melding waar kwam en wat er nou correct gebeurd is. De vogelhelling in Oertrup had het aanronden hier een recordtal vogels en wilde beesten opvang. Haast 11.000, dat is zowat een kwart meer dan het hier ervoor. De groei komt door een uitbreiding van het werkgebied, maar de gemeente grens erbij. Er waren vooral halfdouwen en stiekelbergen opvangen, maar ook een soort jonge hazen en reeën. Beheerder Hetty Cinema van de vogelhelling in er net zo blied, maar de vogels die het eerst thuishouden waren en die terug de eigenaars dan bij de vogelhelling dumpt worden. Het gaat vooral om wannen, pieken en postdouwen. Mensen in Friesland rijdt je volle vaker haar drones kwijt als orenmeesken. Doch blikken uit onderzoek van het Aansprakelijkheidsverzekering Informatiecentrum. Dat vreeg informatie op ongelukken met drones. Dat mensen in Friesland vaker in een kwijt rijdt komt meestal terug dat het signaal tussen de drone en de afstandsbediening verlengd wordt. Een tweede oorzaak is de wien. Het gaat als nooit om een lege batterij. Vanwege het winterwaar en de verwachte gladdes in Friesland bin roenom in de hele provincie intussen de struiwijnen de dieken op, de wie je eerst snieën. Later komt er ijzel in de verwachting. De struiwijnen van de provincie die bin al rond het begin van de middag op het dik. De gemeente Ljouwert had ook al het materiaal naar boeten gestuurd. En terug de gladdes hadden er intussen al meerdere onrijdingen west op de A31 en de A32 voorzichtig dus. Ja, dat we dan toch hoe het waren en de consequenties daarvan hadden. Er is ijzel komende waaien, als zijn Piet Paulus, maar hoe ligt het tegen mij? Ja, nou dat gebied dat is nog een handje voetje. Het is nou het meest haast hier onder droege waar, hier en dan nog wat dichter sneeuw. Daarna komt nog een gebied vanuit het noordwesten maar wat Rijn en ijzel. En die kon ze het gerust in het noordesten, eerste en zuidesten van de provincie. En dat vooral na een uur of 5 of 6. Dus rond jaar bij 4 en taap 4 boeren zullen het meest droeg wezen of het met wat hele lichte sneeuw wezen. Dat de mensen die met de rekening houden dat na 4 boeren de komen ze op ijzel tijdelijk even groter wordt. Ja, daar komt het op del. Dank u wel, Piet Paulus. Maar voor nu hadden radio on, want in Wijstraat hadden we vanzelfs de waarsituatie ek in de gaten. Als je partner of dierbare overlijdt, komt er veel op je af. Je wilt een afscheid waar iedereen een mooie herinnering aan heeft. Een goede uitvaartverzorger helpt je hierbij. Maar hoe kies je die? En wat kost dat? Kies een uitvaartonderneming met een keurmerk uitvaartzorg. Dan weet je dat alles goed geregeld wordt en dat alle kosten vooraf zijn vastgelegd. Ga naar keurmerkuitvaartzorg.nl voor een aangesloten uitvaartonderneming bij jou in de buurt. Keurmerk Uitvaartzorg. De eerste check voor de laatste reis. Heb je ook wel eens nagedacht over zonnepanelen? Maar zie je op tegen de investering en het gedoe? Bij Zelfstroom kun je zorgeloos zonnepanelen huren. Voor een vaste lage huurprijs, inclusief garantie, service en verzekering. Daarom hebben duizenden Nederlanders al voor Zelfstroom gekozen. En 95% van onze klanten beveelt ons aan. Ontdek hoe makkelijk jij kunt besparen op zelfstroom.nl. Zelfstroom, daar krijg je energie van. Er is een griepepidemie. Ga dus nu naar Kruidvat voor Echinocort-tabletten van A-Vogel. Dit verhoogt de weerstand, vermindert de symptomen en versnelt het herstel bij griep. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees de aanwijzing op de verpakking. Omroep Friesland, Noorderwien live, bij Willem de Vries.
En nog een liedje over het maar het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we straks fantastisch optreden. Zo voorspel ik hem nou wel even. Wel heel leuk. Ines Stemmer die zijn hing je belun. Ines nog even over die reisopera. Want dat ben het zien en optredens. Mijn fantastische crew tijdens te leven. Maar misschien wel een beetje bij opsjocht. Dat is net nodig, vind ik. Maar Ja, toch heel soort, ja. de groten. Ja, respect, ja. Game heel Nederland trouw of gaat zij iets nog over de grenzen? Nee, het is in het Engels, zoals ik zei. En het bloot wel in Nederland. En spietig nog net in het noorden. Het meest noordelijke is Zwolle en Assen. Maar we staan wel 2 keer in Carré. Dat is dan wel heel... Hoe vaak has je er al staan? In Carré? Ja. Nou, dit is mijn eerste keer. Serieus? Ja, ik heb wel in de stad Schouwburg staan in Amsterdam. Maar Carré is voor het eerst. Ik heb wel eens een keer... It's heaven. Ja. Ik heb wel eens een keer op toneel staan voor een auditie, maar ik heb er nog nooit spelen. Is er nou nog zenuwachtig voor? Ja, nou ja, zenuwachtig. Het is een kwestie van, ik weer krijg. Het mast zelf heel goed tariëren en ik weer de krijg even helemaal uit, want ja, dit repertoire van mijn nieuwe show zit nog net helemaal echt in mijn lichaam. Ja. Dus als er dan om je heen dan 2 koren en 3 bands op binnen en een dirigent die zwaait, dan denk ik, oh help, waar ben ik? Maar ja, het is, ik heb altijd een heel soort respect voor de theaters en wat er gebeuren moet op toneel. En het gaat net alleen nog om mij, het gaat zeker net om mij, het gaat om alles eromheen. Ja. Ja, en dus en wat is bij Van den Ende heel jammer is, bij Stage Entertainment, dat die orkesten die werden dus helemaal inkrompen. Ja, steeds lid, hier ben 20 eerste violisten. Wauw. Het Gelders Orkest, echt gigantisch. En dat vind ik dan zo mooi. Dat is puur, echt dus. Ja, het is fantastisch, ja. We komen straks nog over die solovoorstelling nog even te praten. Ik wil lekker zitten. Want Ines zei, kijk je mij, de gag, die band, de Crooked, Max is hè? Ja, zeker. Wat zullen we noemen spelen, Ines? Hoe heet het? Another Day. Live in Olympic! Fading in and fading out till the day runs out. Waiting for a better time, watching over, looking far ahead to the day we're dead. Looking for a better way. Now you say you had enough. Cause the ride is way too rough. Wait, now it's time to see another line. Here now is the thing before you lose the fight. There is so much more to live another day and save your own way. You wouldn't need me at that gate, 'cause I've lost my faith. Yeah, I've lost it all to you. Tried so hard to make it happen. Now I see it again. Better now and now you say you had enough. Cause the ride is way too rough. Wait, now it's time to see another light. Here now is your thing before you lose the fight. There is so much more to live another day and save your own way.
Wauw, de Crooked. Straks nog een nummereren. En jong talent, jou wil graag een koers. En dan komen we eigenlijk ook al bij de volgende artiesten. Ze is eigenlijk kunstner, maar ze jongt. Ze stuurde mij een mailtje en zei: ik ben de Wanderwest met een album. En die ga ik luisteren. Is dit nou ingenomen trouwens op Spotify? Zie ik het vooral op. Maar als dat 1 keer opzet, dan denk je: wauw, dit is klasse, dit is goed. En dit komt gewoon uit Friesland. Tali, hoi. Hi. Hoe is het? Ja, goed. Met jou? Ja, prima. Ja, gelukkig. Wie heb je meegenomen? Ik heb Patrick meegenomen. Dit is ook een artiest en de gitarist van vandaag. Hartstikke mooi. Yes. Dat wisselt af, omdat je zegt vandaag, je hebt volgende week misschien weer een andere gitarist. Of zijn jullie altijd met z'n twee op pad? Nee, wij zitten bij dezelfde label samen. We werken heel vaak samen. We doen ook de vocals op elkaars nummers. Dus, gaaf man. Ja. En jullie komen hier uit Leeuwarden? Uit Leeuwarden, ja. En al lang bezig met muziek, want je maakt ook kunst, hè? Ja, ik ben begonnen met kunst maken, maar het schrijven en zingen is altijd al een dingetje geweest wat ik deed. Alleen sinds vorig jaar ben ik echt officieel bij een label begonnen. Nou, dat doe je goed hoor, want ik was zeer onder de indruk van je zangkwaliteiten, om het zo maar eens uit te drukken. Album, hoe ver ben je ermee? Hij is klaar? Hij is klaar, hij staat online en nu gaan we bezig met nieuwe projecten of albums. Ja, wat ga je nog meer promo doen? Gaat het label met jou nog misschien wel heel Nederland door? Wat zijn de plannen? Nou, voor nu hebben wij nog niet van die hele grote plannen. Ik probeer ook een beetje rustig aan te doen. Maar ik ben van plan om in de toekomst wat vrolijkere, danserige muziek te maken. Wellicht daarmee wat meer te promoten. Het is een beetje jazz, pop, soul, alles R&B. Het zit al een beetje in die hoek, hè? Ja, alles door elkaar eigenlijk. Ja. Welk nummer gaan jullie als eerste doen? Wij beginnen met... wat was het? Release Yourself. Dames en heren, groot talent. Meisje beiden trouwens, hè? Tali! You say you do, but tell me, is it true? Tell me, is it true? Or does it feel comfortable to know that somebody wants to spend time with you? To tell you the truth, I don't want nobody but you. Don't want nobody but you. You feeling some type of way? Hey. Release yourself. Don't hold it back. Do it over again and again. Do it over again. Release yourself. Don't hold it back. Do it over again and again. Do it over again. When good things take time. And just like you, I'm not here to waste mine. So can we collide inside of our minds? Let's give it a try, and maybe this time you'll find a way to release yourself. Don't hold it back. Do it over again and again. Do it over again. Release yourself. Don't hold it back. Do it over again and again. Do it over again. Do it over again and again. Do it over again. Dank u. Wauw. Tali en haar bugelierende gitarist, die dus ik zelf ondergang is. Ben je dan solo-artiest of ben je met andere bands nog wel op pad? Ik ben all over the place eigenlijk. Ja. Van alles wat. Ja. Een keer met Tali, maar dan met anderen weer optreden. Ja, dus ik doe mijn eigenlijk gewoon heel Caribische liedjes. Met Tali heel R&B, rockbands hier en daar. Dus, Je moet gewoon dus terugkomen met je eigen liedjes dus.
Je bent bij deze uitgenodigd. Tali, je zegt even rustig aan. Dus je zit toch wat in de fase van je bent aan het onderzoeken. Je neemt een album op en je ziet wel wat er gebeurt. Is dat een beetje... Nou, ik wil sowieso van zoveel mogelijk genres proberen muziek te maken. Dus ik sluit niks buiten. Nee. Vind ik leuk. En qua ambities, wil je de wereld veroveren? Ja, dat is een droom die iedereen heeft, denk ik. Maar ik probeer gewoon... America. Nee, ik probeer gewoon realistisch en gewoon plezier te hebben. Maar goed, het album is uit, dus hoop je dat het aanslaat? Of? Ja, we hebben wel interesse gehad uit het Midden-Oosten. Dus we proberen het wel, maar ja, we hebben gewoon plezier. Daar draait het om. Hoe heb je dat gedaan met het album? Heb je allemaal mensen om je heen verzameld die dat voor je produceren of juist niet? Ja, ik heb een producer en we hebben in 3 maanden tijd ik kreeg een beat en ter plekke gewoon de tekst geschreven. En 1 liedje per dag opgenomen, dus dat is... Wat zeg je? Ja, het was magic. Gewoon een goede combinatie van mensen. Klinkt toch goed. Dames en heren, het staat op internet, maar luister hier vooral. Welk nummer ga je nu doen? Give Me Your Love. Oké, Tali, live in Noorderwin! Yo! I was hoping that we could vibe, but you're sitting there on the other side. You got me waiting for you all weekend, dying for you to come and see me. Will you get me high? Don't wanna come down. You spin me around with your hands on my thighs. I get butterflies and got me wondering what took you so long. Give me your love. It's never enough. Give me your love. It's never enough. Now, baby, please Listen to me. you're no different from me. Different from Hold my hand if you will, then tell me how it feels. Lost for words again. Count from 1 to 10. Let's take it back to when we gave love a chance. But give me your love. It's never enough yet. Give me your love. It's never enough. It's never enough. So I'm asking for it's just a little bit of your love, yeah. Oh no. Yeah. Absoluut, onder de indruk. Ik vond de opnames al geweldig. Maar ja, uit een live jaren is het helemaal fantastisch. Tali, en jij ook. Kom alsjeblieft terug. Kom ook nog eens een keer solo terug als je wilt. Natuurlijk. Hoe ben je te vinden op Spotify of YouTube? Waar moeten mensen vooral naartoe gaan? Als je op Tali zoekt en Give Me Your Love is onze hitnummer, dus dan vind je mij wel. Tali, T-H-A-L-I-E. Helemaal, ja. See you again.
Yes, thank you. Geweldig talent. Dames en heren, dankjewel. Hey! Tot de volgende keer. Yo. Even een verkeersmelding. Gert, kom hier maar even. Gert, Gert, de cameraman hier. Ja, die werd helemaal gek van mij. Dames en heren, en dit is vooral voor de radioharkers. Als je nou in de auto zit of je stapt er nog in, pas op. Er binnen in 15 minuten tijd al zandje ongemakken op de N31 en de A32 plakvong. We worden Isel, Snieën en Ivo Poelsma. En Gert, dat is wel leuk om te weten, die is straks klaar om jou te roeren. En dan moet hij liek in de auto stappen en dan gaat hij naar de Werpsterhoek. En dan is hij als cameraman weer live bij Omroep Friesland Joert op televisie. Ivo, bij deze Gert. Ja, dat... Ja. Nou goed, mensen. Sorry. Ik ga nog vast naar de koren. Ik ga nog even achter de bar in de stimmer. We praten nog even, dames en heren, nogmaals in de auto. Sjochut, maar toch nog in de auto, Ines? Ik moet naar Weinem. Je is heel voorzichtig geworden? Ja, zeker. Ja, want ik moet eigenlijk naar de bouwmarkt, want ik moet er wat voor decor even ruilen. Maar ik moet naar Weinem. Ja. Ziet ze, Heima. Hey, heel kwart, try-outs, 8 februari. 8 februari is try-out. En alle voorstellingen die staan op mijn website. Dat is theaterinitiatief.nl. En we spelen er het hele loon. Natuurlijk het meeste in Noord-Nederland, maar ook in Brabant en Rotterdam. Ja, we hebben ik heb er een heel soort zin in. Ja, het is echt voor mij een hele bijzondere reis dit. Voor toch weer bijzonder als te weer. Kom vooral bij de Jere. Ja, wil ik heel graag. Dank u wel. Ines Timmer, fantastisch. Eigenwijs, Marieke Meijer! Je ziet hier nog zangers? Ja, klopt. We zien bassen, mon en tenoren. Dus als je hem daar binnen, je hem opkomt met dit geweldig leuke koor. En we hebben hem nodig. Dus bij deze. Okay. Welke keer luisteren dan? We doen een heel mooi en ingetogen nummer. Mag ik dan bij jou? Hartstikke mooi. Even hoe lokaal vocaal, zaterdag of snijn? Wanneer spelen je? We spelen snijn, tussen 4 en 5. Maar het is leuk om er de hele dag aanwezig te zijn, want er komen gewoon heel veel leuke koren. Dus kom vooral langs. Yes. Live in orde in, eigenwijs. Mag jij
einde komt en als ik dan bang ben, mag ik dan bij jou? Als het einde komt en als ik dan alleen ben, mag ik dan bij jou? Eigenwijs, Nijmegen, Ginderhinnen, het Winterfestival van Lokaal Vokaal. Dankjewel! Zit nog even met Harry, hoor? Ja, graag. Hartstikke mooi. De Crooked live in Noorderwind, jongens. Wanneer ben je live te zien in Friesland? In Friesland, wanneer zijn we live te zien in Friesland? 9 april, in Neushoorn. Oké, rock and roll. Ja, rock and roll. Kijk naar de binnen, live in Noorderwind. Welk nummer? Coming Down. Yo! Days go by and dreams will fly far away. Breathe it out and gravitate to me. The things you might have seen. You are alone, but at this place you'll never know. What will there be to I'm coming down and see the times change. After all these years, it's hard to exchange. All this time, I thought I've seen it all, but no one told me I was gonna face this war. Scattered on the ground, we're going in a rebound and take a left turn. When I see it burn, it's going to crash down right before they close down, straight into your mind. I'm coming down and see the times change. After all these years, it's
En dit weer Noorderwien live, want Nijwegen. Dag.